je radio premier. Noorden wie live. Noorden wie live. Noorden wie live. Wij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorden in Live. 3 uur lang muzikaal vertier, maar we doen lekker wel eens wat meer. En dat is net alleen een poëzie, Biggelix of het Bartelin. Maar je hoort ook stakkar, een hele hoop herrie. En wat doen we? Nou, in ieder geval ook nog een soort muziek. Met onder andere groepen uit Ierland, uit Denemarken en natuurlijk uit Friesland. Dus dat wordt een machtige mikje. Straks dus de herrie en een reek met de stakkar. En ik let Volkert lekker even rieden dit keer. Dus wat dat onbelangrijk bleef lekker hingen op radio, televisie of internet. Maar eerst muziek van Justin Bieber. I was wondering about your mama. Did she get that job she wanted? So that car that gave her problems. I'm just curious about her honest. Are you wondering why I've been calling? Like I got ulterior motives. No, we didn't end this so good, but you know we had something so good. I'm wondering, can we still be friends? Can we still be friends? Doesn't have to end. And if it ends, can we be friends? Can we be friends? Can we be friends? Wondering if you got a body to hold you tight since I left. Wondering if you think about me. Actually, don't answer that. Know you're wondering why I've been calling. Like I got ulterior motives. No, we didn't end this so good, but you know we had something so good. I'm wondering, can we still be friends? Can we still be friends? Doesn't have to end. And if it ends, can we be friends? Can we be friends? Can we be friends? Are you wondering why I've been calling? Like I got ulterior motives. No, we didn't end this so good, but you know we had something so good. I'm wondering, can we still be friends? Can we still be friends? Doesn't have to end. And if it ends, can we be friends? Justin Bieber. Eerste plaat die we draaien. Dit is een verreten mikje. Wat ik al zei, de laatste van de simmerstop. En nou ja, traditie is misschien wat een grut wordt, maar het begint er wel een beetje op te lieken. En dat vind ik helemaal net zo rauwig. Eindig wel dit de stijl, maar een vooruitblik op een autocrosswedstrijd. En je zit hier een prachtige stokkar bij u op het parkeerterrein van de Omroep. En voor de mensen die er geen beeld bij hebben, je kunt het volgen via televisie of internet. Maar ik zag een prachtige stokkar en ik zag eens good old eigen Volkert Wesseling. Dag Volkert, jongen. Ah, goeie. Je bent echt een autocrossmondje, hè? Ja, wist. Ja, krijg daar eigenlijk. PK's, brandende motors, ja, daar hou ik hem op van. Waar is mij dan? Dit is hier in de stakkar Frank Kramer. Dag Frank, jongen. Ja, goeie. Wat er wat reden of niet? Ja, zeker. Wat voor stokkar is dit? Ja, dan stak er een wien. Ja, precies. Voor op gravel. Hoeveel pk zit je nog in? Met ongeveer 460 pk. En zo'n 50 Nm kabel. We kunnen hem aan even jaren, leuk. Jawel. Wat volk ik voor tegen mij? Nou, neem ik hem mee. Hè. Straks. Wat is de aanleiding? Nou, dat werd Richard Minema en we hebben Wieger. En zij zijn van de autocross van Halm.
En 24 augustus, nou jongen, dan barst het geweld er los. Dat is nog wel beleid, hè? Ja. Die dag die stiet maar bloklet is in mijn agenda. Ja. Want Richard is organisator van een hele mooie Stokkar F1 bokaal. Hij is een meter grut. En Richard, die weet er echt alles over. Waar is hij? Hier hè? Ja, nee, bedoel die bokaal. Die bokaal. Ja, daar. Ik heb de bovenste 20 centimeter hek sloopt. Dat is een beetje... Maar net meer op mij begint te likken, hè? Dat is alles kapot maken. Ja, dat zit u zien het bloed. Ja, dat kan haast door, hè? Pieken bij wij. Ja. Maar goed, Richard en zijn Stokkar-verhaal. Dus mooi. Nee, dan moest... Ja, best wel hem. Ja, Willem, die is on vakantie daar. Maar goed, hey, 24 augustus, do heeft echt iets moois georganiseerd. Ja, ik mag voor het eerst bij de Autocross Haarlem de nieuwe concept van de bokaal, de Stokkar F1 bokaal, mag ik bij hun organiseren. En de eerste prijs daarvan is €1000. Dat is van je natuurlijk een geweldige uitkomst. Jazeker, hoe meer prijs je hebt, hoe beter natuurlijk. Ja. Ja, want hoe gaat het met de startlijsten? Ben er wat deelnemers? Wordt er aanst om strijden om die bokaal? Ja, dat gaat de goede kant uit. Op het moment 40 en we hopen richting de 50 deelname te gaan. En de autocross van Halm, dat is redelijk bijzonder. Want iedereen die kent de speedways en de circuits, maar dat is bij hem krijgt nog een beetje oors. Ja, klopt. Bij ons is het een cross die we 1 keer in het jaar organiseren. Het is net een vaste baan. Het is gewoon een stukje grijden. En dat wordt in de laatste weken van de cross wordt die baan helemaal klaarmaken. Gewoon op laan. Op loon, op klaai. En dat is natuurlijk mooi. En 24 augustus, hoe laat begint het? Hoe laat moeten die mensen daar op het veld staan? Gewoon al voor aanwezig wijzen, dan mist helemaal niks meer. En hoe duurt de entree? Tientje, voor de volwassenen. En bij hen uit mijn half €4. Nou ja, 24 augustus. Giest dat direct heen, Willem? Ik ben even zelf op tijd. Waarom ben je van vakantie? Ben ik er zeker heen. Ik vind het is toch geweldig. Maar ben je bij al die wedstrijden of net? Of pak je direct een peer uit? Ik pak er een peer uit, want ja, weekends dan maak ik een beetje spillie en weekends is het vaak ik autocross. Ja. En ik maak nou ook naar Soest, ik moet daar een uren wijzen, dus ik hoop, Frank, kiest om mij te brengen? Ik breng die even om. Nou sure, dan komt het helemaal goed. Ja. Hey, goeie vakantie, goeie uitzending en 24 augustus autocross Halm, Hinne. En let even op, dames en heren. Ja. Nou, dat is het. Volkert met de Stokkar. Wat een prachtig gezicht. Hij mij zelf nog net rijden, maar dat komt vast nog wel eens een keer. Hij verdwijnt mooi het beeld. De Stokkar, 24 augustus dus. En let even op trouwens, autocross-leefhabbers, want ik hou ooit met Jack Bottleneck en een hoor artiesten hadden dat ook niet trouwens op de vrije cross van Blijen in een duo-sitter zitten. Dat is gewoon een crosshouder met beiden drie de kist. En die verkeerpen verhuurd per opbod. En de opbrengst gaat onder andere naar de cross in Halm. Straks, naar deze clip. We can do better. Oh yeah, we can do better. I know it hurt bad, your mom left you dead when you were a little girl. You think I'm gonna leave cause history repeats, we've seen it around the world. Well, all that we're told is this, so get old, we'll cheat and we'll both get hurt. Against all the odds, we'll pray to the gods that this love works. When all we see is bad blood and mistakes, all we hear is sad songs about heartbreaks. And no matter how long it takes, we're not gonna give up. We can do better. We can do better. If nothing lasts forever, we can do better. Things can get rough, we might drink too much and say things we shouldn't say. Forgive and forget before we go to bed and we gonna be okay. Some people pretend it's not gonna end and then up and walk away. But that isn't me, I'm not gonna leave, I'm here to stay. When all we see is bad blood and mistakes, all we hear is sad songs about heartbreaks. And no matter how long it takes, we're not gonna give up. We can do better.
can do better. I know you and I are different. We can do better. When all we see is bad blood and mistakes, all we hear is sad songs about heartbreaks. And no matter how long it takes, we're not gonna give up. We can do better. We can do better. And nothing lasts forever. We can do better. We can do better. I have the same problem in Ireland and Scotland, so no. Now you're here and you can play, so... is this... Oh, mooi, keyboard. Betters. Oké, de plaat weer dien. Mooi. Ja, we zijn ondertussen hier van Boeten en de Stakkar naar binnen te ran. En dan viert je de tijd wel eens even. En zorg ik Dirk Gering, jongen. Hoi, hoe is het bij jou? Goed. Ja. Bist u nog met die Stakkar mee geweest? Want Volkert stiel achterop, hè? Ja, hij is hier achterop. Nou, ik dacht ik hou wat veiliger. Voor iets meer in de groen. En de beste vlagger voor jou, de laatste van de Simmerstap. Ja. En dan geven we in ieder geval een paar weken even, mijn vakantie in orde dingen doen. Ja. Hoe is het bij jou? Ja, goed, wat druk. Ik merk wel de laatste tijd ook om het festival op te treden, zal je voorbereiden, laptop die crasht, al je dit soort dingen. Dus ik moet mijn best om rust opbouwen, maar nou ja, daar redden we me dan wel mee. En na de vakantie komt dan de rest, hopelijk. That's the way it is. Mooi, beste best man. Ik ga naar Bert staan. De muzikale gast die wordt een beetje in orde winnen hier, want we hadden eerst maar even in de autocross, Stakkars, jongen. Bist u wat een autocross liefhebber of net? Absoluut, ja? Absoluut, ja. Sjen of Riestek wel eens? Nou, ik had vroeger hier in de Rien in de juniorklasse. Ja. En omdat het te druk werd met de optredens en weekenden en de kroeg hier, en dan... toen werd dat natuurlijk weer niks, dus vandaar... Maar waar rieden dus? Ja, waarin, ja. Stoer, man. Ja, dat was hartstikke leuk natuurlijk. Maar als het hier te vaart dan is het prachtig. Ja, het is rieden, maar nog volle meer sleutelen, hè? Er zit een heel prettier in, inderdaad. Ja. En prettield. Hoe is het met jou? Ja, best. Ja, druk? Goed. Ja, heel druk. Ben dit drukke periode, zeg voor een jonger als jij? Ja, omdat ik heel veel avond film doe. Dus winters natuurlijk ook druk. Maar zomers had natuurlijk de dwarfeesten, alles in de regio natuurlijk. Ja, dat is een beetje twee slagen artiest. Hè? De jongens die jaloerken komen uit trajectier. En de meesten zeggen, wacht, ik begin om 8 uur en krijg ik om 1 uur of dat soort lange jan. Of, ja, absoluut. Zit hij er wel eens tussen trouwens? Die zit er als alle weekend tussen. Ja, hè? Dus, maar dan blijft wel een beetje. Je zou volle best druk meer die het 4 uur nergens avond filmt. Nee. Dus dan blijft wel een beetje. Dan gaan ze wel werken om het samen te zeggen. Ja, als het goed wordt. Ja, mooi man, hartstikke mooi. Mooi, dat is best. Nee, werk? Ja, nee, singeltje maken Emiel Hartkamp in Arnhem en ik pluk de sterren uit de lucht. Ja. En doet die aan of doet die nou? Die doe ik nou. Mooi, dan kijk ik gewoon ook de nieuwe single. De nieuwe single. Hoe lang is het? Want meestal rennen wij met Noorderwind in, want ik ben met mijn planning voor u, dus we rennen meestal een paar weken achter. Een week is 4 toch? Oh, ja, zoals wel. Hey, jij gewoon naaien, kunnen we ze skillen. De nieuwe release van Betters live in Noorderwind. Ja. De hele wereld om me heen is zo veranderd. Vanaf de dag dat ik jou daar ineens zag staan. Alles heel diep in mijn hart voelt nu zo anders. Ik weet niet goed hoe dit verder nu zal gaan. Want om je heen bouw jij gewoon je eigen muurtje. Omdat je bang bent dat de liefde van je wint. Maar op een dag dan zullen alle stenen breken. Maar niet je hart omdat je liefde vindt. Ik pluk voor jou, de sterren uit de lucht. En dans op wolken van geluk. Elke nacht droom ik alleen van jou. Vraag een glimlach van jou terug. Ik wil van jou een beetje meer. Het hoeft niet eens zoveel te zijn. Want met jouw lach geef jij me elke keer maar weer mij de mooiste zonneschijn.
Ik zoek de woorden die ik jou zo graag wil zeggen. En waar ik jou ook mee kan raken, heel misschien. Het is zo moeilijk om het jou ook uit te leggen. Op een dag zal jij het zelf ook anders zien. Want je verstoppen, omdat jij je wilt beschermen. Tegen de tranen die de liefde soms opbrengt. Het gevoel gaat op een dag eens van je binnen. En zeker als je weet wat ik je breng. Ik pluk voor jou, de sterren uit de lucht. En dans op wolken van geluk. Elke nacht droom ik alleen van jou. Vraag een glimlach van jou terug. Ik wil van jou een beetje meer. Het hoeft niet eens zoveel te zijn. Want met jouw lach geef jij me elke keer maar weer mij de mooiste zonneschijn. Ik pluk voor jou, de sterren uit de lucht en dans op wolken van geluk. Elke nacht droom ik alleen van jou. Vraag een glimlach van jou terug. Ik wil van jou een beetje meer. Het hoeft niet eens zoveel te zijn. Want met jouw lach geef jij me elke keer maar weer bij de mooiste zonneschijn. Bij de mooiste zonneschijn. Bert is live in Noorderwind. Straks dat er nog een noemen trouwens. We letten die niet. Zal maar even gaan. Maar de nieuwe single dus. Ah, die komt straks. Ja, die komt straks. Ja. Ja, Ik komt ook gejuich bij. Ze wil me hier wel heel snel bij. Ja. Oh, nee, ik niet. Nee, jongen. Nee. Ik hoorde je nog even. Hoe gaat dat bij deze? Een nummer? Hoe ontsteert dat? Nou, ik ga hier in dezelfde studio eigenlijk zitten en bij de doellezen gaan praten voor mij maken. En, maar op laatst, nou ja, dan wordt het misschien een keer wat oors en dan proberen we even een frisse neus. Ja, en het heeft een niveau, wil ik net zeggen, maar als het een nog hard kan, die maken die aan het Frans Bauer met Anne Weber. Ja, de grote namen. De grote namen, ja. Dus dat zijn maar wat voor die betekenis kennen. Ja, ik denk altijd nog steeds meer hier nog voor. Misschien, ja, je moet een keer steeds. Lekker fleuren, man. Ja, je moet een keer wat wij in het leven. En we zijn nog een jongen, dus dat kennen we nog. Ja, jongen, geen ervoor. Ik vind het leuk. Ambities maar zeker. Kun je dat ik merken voor? Hij is nog 4 weken uit. Dat er één wat meer reacties opkomen. Nou, het is natuurlijk wel zo. Het zien namen achter op een hoesje. Nou, daarom. Dan komt de oorlog wel makkelijker binnen. Dat is gewoon zo. Dus, ja. Kom straks weer bij die waarom. Nee, single. Hij is uit en te downloaden dus. Ik ga naar de bar. In een soort idee dat de vrije cross van Blijja, daar ben ik al eens te gast geweest, meerdere keren zelfs, net meer bestier, Jan. Ja, inderdaad. Maar wat nou? Hij God. Wat gaan we? Ja, wat nou dan? Nou ja, wij kregen een bericht van de NAC, de Noordelijke Autocrossclub. En die mogen net meer dan 3 wedstrijden op een vaste baan organiseren. En die wouden nog wel wat meer wedstrijden bij haar. Oké. Dus hadden we aan de Kamerse buis, had dus terrein nog beschikbaar weer. Ja. Nou, we zeiden dat moet altijd worden. Ja. Dus, hoe we dat organiseren, dat hebben we net meer en hebben we het feestje nog wel. Want wie de stress van de organiseren, een heel soort titels zitten, dat wordt er vol ontworpen? Ja, het waren wat er gewoon en het weer altijd hetzelfde. En nou ja. Dus nou cool dit past mooi. Ja, maar waar organiseert het nou daadwerkelijk dan? Nou is de Noordelijke Autocrossclub. Ja, precies, die club doet het een keer. Die doet het nou verder al jaar heen, inschrijving en al dat soort dingen. En nou ja, oproemen en alles doet ik niet meer. Dus dat scheelt ook weer. Maar we hebben wel weer feestje en alles na de tijd. Dus we kunnen ook eens even echt in het feestje. Maar de vrije cross, gewoon bij dit hier, wanneer eigenlijk? 4 augustus. Ja. En vroeger het proto onder wedstrijd, die hebben toch al die verschillende categorieën? Ja, en zulke dingen als de nieuwe wijn en de crossmotors en dat soort dingen draaien net meer natuurlijk. Maar back to basic. Ja, het is nou echt weer gewoon echt cross. Ja. Dus werd het een beetje omdraaid, hè? Ja. Wat leuk, jong. Ja. En met de handen in de boezem erheen. Ja. Apart idee, hè? Nee,
En nou ja, in Saarlouis zien we dus ook nog de Omroep Friesland duo zitten. Die hebben we nog weer. Dus ik dacht, wat maken we nou met dat ding? Ja, dat ding zit er nog. Ja, nou. Dus ik dacht, ik wil hem maar veilen. Dat vind ik een goed plan. Ja, nee? Ja. En de opbrengst van die auto wonen we dan sponsoren van de 1600 klasse. En dat is echt wat de regio-rijders. En die rijden altijd in Blijen en in Haarlem. Ja. En dan wil ik dat een extra beker beschikbaar stellen. Okay. En het prijsgeld voor over Blijen en Haarlem. Wat leuk, ja. Ja, en dat weer het idee. Wij gooien op internet, we zullen even zien waar we precies die bierderij doen matten. Maar we hebben wel betaald, dat had mijn de daar van Rara Racing, die heb ik wel bekend. Ja. Die had een marktplaats iets zet, dus daar kun je het ook bieren. Mooi, dan delen wij dat wel, dat komt al helemaal goed. Vertel even, waar kunnen mensen op bieren? Want ja, het is een duo zitten, maar de auto, pk's, neem het even. Nou, ik ben hier op achtergrond, zien we de orde, dat weer de voorganger. En dan zullen we die weer blijft op en dan hebben we twee, alleen hebben we een ingebouwd. Ja. En een mooi fris motor erin, een minoude motor, dus dat is goed. En, wat voor type auto is het eigenlijk? Sirocco type 2. Sirocco type 2. Ja. Ja, nee, maar de kenners maken dit ding witter volgens mij. Ja, dat zijn de auto's van die klasse. Ja, en wat voor motor zit erin? Een 1600. Een Golf draaien. Ja. Dus daar hartstikke nog wel aardig gewoon op een prijs. Ja. Ik heb vorig jaar ik een met je mooi in een baan betreden, dus... Dus dat wel. Dus de kun je zo bieren. Ja. Wat kost het normaal gesproken zo'n auto? Ja, kijk wat de gekker van jou natuurlijk. Als we helemaal bij niks begint, dan ben ik gauw... dat is een van de goedkoopste auto's. Ik denk dat het al wel op €12.000 uitkomt. Zo, ja. Dus ik ben heel benieuwd wat het opsmeet. Wij kunnen het absoluut stiepje via dit programma. Maar goed, zullen we even op Marktplaats. Wist u toevallig, want ons dan delen we het nog wel even hoe mensen dat vinden? Dat weet ik zo net. Nou, dat zie ik weer nog van je op. De Brara Racing, daar staat het wel. En dan... En hoor eens even op mijn Facebookpagina, dat wordt pas neef jou. We gaan het wel delen. Je kunt het dus bieren, dames en heren, op de duo zitten. Sirocco type 2, 1600 motor erin. Ja. Het ding is helemaal clear, veilig. Helemaal goed. Ja. Ik is blij, ik is wat mooi dan. Ja. En de opbrengst gaat naar de cross van de Halm. Cross Halm en cross Blijen dus. En hoe de 1600 klasse. Ja. Te gek, man. Ja. Door mij. Maar weet, woest eigenlijk altijd al die eigen crossauto had, dan kan het nou dus bij deze Marktplaats en Sjoghoors heen op Willem Boortpik of Noordwien Live, Nijfjouwer Oeren. Nog een keer. Vrije cross, Blijen, wanneer? 4 augustus. Oerdij, prachtig waar, weet ik nou al. Ja, ken het oors. Ries mij? Tuurlijk. Ja. Hoe is meesteringen? Ja. Leuk dat je. Jo, bedankt. Jullie meiden man eens. Vrije cross. In ieder geval 4 augustus zal hij weer los. En biert op die auto. En dan leeft het beschikbaar nog een PC-knop. Dus bij deze. Goed. Wij gaan naar Night Nice. Iets voor een verjaardag? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Een nieuwe Renault rijdt je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. 8 weken wachten op een e-bike? Niet bij Stella. Vol op voorraad en 5 dagen levertijd. Bezoek een e-bike testcenter of kijk op stella.nl. Bureau de Vries zit deze simmer op het Dwarpsplein. Op ziek naar de Dwarpsmierskip. Snij zitten we in Molkwar. Dwarpke on Iselmarkus tussen de stedjes Starem en Hilpen. Vernieuwd door de koken. Maar een rieke skiernis in de handel op zee en jartiet zijn eigen taal, kleendracht en damspul. Joterdij in er toerisme en recreatie. Maar de squalk je dicht. Snijn van Alvenot in Bureau de Vries in Molkwar. Nu tot 40% korting op alle e-bike voorraadmodellen. En slechts 5 dagen levertijd. Kijk op stella.nl. Extra voordeel bij Kruidvat. Nu alles van Biodermal 1 + 1 gratis. Dus ook op alle zonbescherming. En een gratis 1/5 staatslot. Smeer hem dus snel naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Aas is terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat de stakkar inmiddels voort is, maar straks wel Ierse muzikanten ervoor in de plak komen. Dit alles en nog volle meer straks dus, maar nou eerst het nieuws met Dieter Seijns.
Want het zat teruggeet maar de droogte krijgen de boeren grote problemen om genoeg gas van het land te heljen om de kei in de winter te voorien. Dat zei ze leenwerkers Gerjan en Anton Spoelstra van het Ameloon. De boeren hebben de eerste sneed nou van het land en dwaande maar de tweede, maar die had bottelijen van de droogte. Houdt die droogte on, dan krijgen ze echt een probleem, die boeren. De situatie kan dan wel slimmer worden als maar dat verneemde hier Njontje 76 uit Anton Spoelstra. Nou, ik weet nog dat in 76 was het ook net zo droog als nu eigenlijk. Alleen was het voorjaar iets beter nog. En de druk van de ganzen wordt steeds hoger. En de mestwet is ook veranderd. Dus de boeren hebben nog straks in augustus nog 1 maand kunnen ze de mest uitrijden. Dan is dat ook gebeurd. Terwijl het pas uiterlijk op zijn best half augustus, eind augustus weer begint te groeien. Dus het wordt echt een drama. Terug de onhoudende droogte hield van Utah een smoke- en stookverbod in Weststellingwerf. De gemeente volgt er het advies op van de veiligheidsregio. De maatregel betreft dat het in de bosken en op heide en veengroen verbieden is om te smoken en een vuurke te stoken. De jonken is in de hele gemeente verbieden om in de iepen loft vuur te stoken. Het verbod hield zolang het de droogte onhoudt. De gemeente had het lood dat het festival Welcome to the Village Market net controleren op het terrein zelfs in de Green de Ster, maar op het plaak dat mensen er mogelijk last van haar kennen. Dat zei de organisatie van het festival. Justerwaard Jelwijs een optreden de stekker eruit lutsen omdat controleurs op het festivalterrein constateerden dat er te volle leven weer. Daar is zakelijk directeur Bianca Pander van het festival net blij mee. Tussen 11 en 12 hier we nog steeds muziek in de markt wat dus betreft. Alleen nog die norm wordt nou handhaafd op ons festivalterrein. En wij willen dat het handhaafd wordt op de gevels van de bewoners. We zitten hier in een prachtig natuurgebied en er zijn wel mensen in de buurt, maar net in het natuurgebied. Dus daar moet op hand wat hebben. We willen geen oerlijst veroorzaken voor de bewoners. Maar op deze manier kun je geen festival organiseren wat dus betreft. De organisatie van de Tall Ships Races in Hazes hield in Esbjerg in Denemarken. Daar zijn die skippen op het stuit. In die stad worden een heel miljoen mensen verwachten. Arjen Mintjes van de organisatie denkt dat er zo volle net in Haas komen. Esbjerg is een wat grotere stad in het noorden van Denemarken. En dat is 4 keer zo groot als Haas. Ja, 300.000, dat is waar wij van uitgaan. Ja, je weet het net. Het is afhankelijk van het waar. Maar ja, dat het een grote mens kan worden, dat is van hoe het zoekt. Dan het waar. De zinnen erbij, maar er ben ik wel eens wat wolken. Er zit een meest noordeestelijke wind en het is tussen de 23 en de 26 graden. Morgen beroenelof, maar de zinnen die komt direct bij. Het is dan tussen de 23 en de 28 graden. Door nieuwe wetgeving rondom brandstofverbruik en emissie zijn veel nieuwe auto's duurder geworden. En dan denk je natuurlijk, nee had ik nou maar net wat eerder die Opel gekocht. Waarom wacht ik daar toch altijd zo lang mee? Maar je bent niet te laat. Je bent precies op tijd. Want je bespaart nu tot wel €4.000 op een groot aantal nieuwe Opel-modellen. Uit voorraad leverbaar, dus nog met lagere BPM-belasting. De keuze is ruim, maar wacht er niet te lang mee. Want op is op. Bekijk het actuele aanbod en de voorwaarden op opel.nl. Sterk staaltje Opel. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u het bordje hier waken net mist. Of een rode peper aanzien voor een stukje rode paprika. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want u betaalt nu niets voor glazen, ook niet voor standaard varivocaal. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Kom dus snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 29 juli. Goedendag. Hallo. Welkom bij Phonehouse. Waarmee kan ik u helpen? Nou, ik wil graag een nieuw abonnement met een nieuw toestel, een uitstekende verzekering, een mooi hoesje, glasbescherming. Zo. Kunnen jullie ook mijn nummers overzetten en me uitleggen hoe mijn nieuwe toestel werkt? Natuurlijk. Anders nog iets? Phonehouse Drachten. Wat mogen we voor jou betekenen? Oh, wat een opruiming bij Kruidvat. Nu tot 50% extra kassakorting op alle producten met een gele sticker. Zoals speelgoed, kleding, elektra en nog veel meer. Ren dus gauw naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nu exclusief bij Phonehouse. €100 retour op alle internet thuisabonnementen van KPN. Rob Friesland. Noorderwiel Live dus, het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar straks nog Welcome to the Village. Uw eigen Regina Sil daar nog in, voor een van de onderdelen van het programma. En altijd goed is Aafke Nienke, we staan naartoe verlaat op dit moment onderwijs, om een van de groepen die te spelen zal. Het Deense Ida, om die heel van Schiphol te hellen hier in de studio te parkeren. En vervolgens nog terug te sturen. Bert Slaan, nek optreden. We beginnen eerst de gasten uit Ierlandwij, de Last Geckos. Ben met hun trein. Ze zijn on tour. Malcolm, Ilse en Bobby Lee. Am I pronouncing you well?
Malcolm, Elaine, and John. Oh. That's changed. Oh, that changed. Yeah. Oh, they're the old names. Yeah. Sorry. With other words, are you a group with changing musicians or? No, me and Elaine have been together about 2 years now, and then John about 6 months. But yeah, this one's staying. Yeah. You're Scottish and they are Irish. Yep. Is that going okay? It's okay for me. It's okay for me. What's about the name, The Last Gecko? Oh, The Lost Gecko. It's just a name? We'll leave it at that. Yeah, it's just a name. Okay. It was a long night. Yeah. And then okay, that's okay. You're now on tour, Holland or more countries? Well, we were in Finland 2 weeks ago. We played a few gigs there, and we just released an album, and we just played a few gigs back in Cork in Ireland as well. What's the title of the album? Celesta. Okay. It's Scottish for luminous and shining. Okay. And the lyrics, are they a lot in Scottish language or just English? Just English. Yeah, because my Scots isn't great. Not great. Good enough for the title, but that's enough. It'll take a long time. It'll take me 2 days. Okay. A long time. Yeah. You're happy on tour? Yeah. Traveling. And, it's amazing, amazing. Even today, like we arrived yesterday, and then we're here today, and it's just like, yeah, this is a beautiful place as well. It's just like, yeah. Good to have you on the show, you three. What's the first song you're gonna play? It's called Brothers. Okay. Yeah. The studio is for you. Live in Noordwijn, The Last Gecko. Brothers, stolen mothers, and fathers, bloody tethers that fold us into feathers from birds that never weather. Do we escape stormy weather and exploited by the stealthy? And we're chosen by the wealthy, so the wheelhouse remains empty. This arch turn makes us fast learn, and the slow burn makes us U-turn, and we return for the summer, and we rebuild our new feathers. Stitch up golden leathers from bison chasing weather to the lowlands. Kill our tortoise for these souls that drowned in water. Our lives are grown from sorrow.
and our brothers we will follow, and our brothers we will follow. Our kids are not for borrow, so don't leave us in this all. And our brothers we will follow, and our brothers we will follow. Don't leave us in this alone, and our brothers we will follow. Grappig, die mix. Hier aan de ene kant juist een soort van rockmuziek, aan de andere kant echt het pure folk. It's an intriguing mix between, on the one hand, a kind of rock thing, and the other hand, folk music. Yeah, I grew up with Pearl Jam and Metallica and all that. And I can hear it. No. But was it hard to combine it with pure folk music? I didn't think about it really. It wasn't a thought. It just happened. The songs, yeah, just writing the songs, and then I love the cello, and cello's amazing. The strings are amazing, so it just kind of brings out the sound. And then what John does in the drums is just like it's very native, kind of ethnic stuff, you know. Yeah, tribal. Yeah. Are you from the folk scene or just from the rock scene? From the classical scene. Classical scene. Yes. But obviously I'd play a bit of folk music too, and then I got into playing more rock style with Malcolm. So it sounds like one big adventure musically. Yeah. Folk, classical music. Are there classical influences in your music? Exactly. I think you should mix all types of music together and shouldn't be restricted just to one category. So everybody should play everything. Oh, I like to hear that. It's creative, and that's what it is all about. What's the next song you're gonna do? It's called Plastic Whale. It's about all these whales that are getting washed up, and their bellies are just full of plastic. So it's just about that. Yeah, it's about the damage we're doing. Sing about Plastic Echo. Sorry? Very happy stuff we do. It's beautiful weather, and the music is very nice. So please play.
be shy. Disguised by plastic lies. Don't follow the boats. I can feel the notes. So dive, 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 until we learn we need you to survive. Why do we want to destroy you? We don't live in the blue. So dive, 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 until we learn we need you to survive.
So die, until we learn we need you to survive. Ja, dit keer door de plastic soep en die dan in een walvis te lonen komt. Nice, very nice. I like it very much. Do you have one song left for us? Yeah. Yeah? We wrote this one in Finland, and it was about it was during the invasion of Russia in 1941, I think, and all the refugees. So we were staying in Finland, and then we were in an area where there was generations of these houses of the generation. So they built one house and then moved in. Okay. So it was just about the refugees. Yeah. Live in Noordwien. The Last Gecko, 2 jaren en een Scot. En een verhaal over Finland, Wales. About your album, because you just made it. How do you write the songs? Is that you go in the studio and then you write new songs, or you go inside the studio before and write it before it? I suppose I write a lot of the guitar parts, and then we go in and Emily and John put stuff over it. Really, that's how we done that one. Okay. So the next one might be different. I might do it differently. Yeah. So there's the room for some improvise. Always, yeah. Okay. Just make it different without trying to make it different. You know. Okay. How long you're in Holland now? For how many days? We play tomorrow, and then we're here for a week. So we're playing a gig tomorrow, and then we're going to try and get some more gigs over the week. Yeah. Having great weather. Well, yeah. Sorry. All right, I go to the lady. Sorry. We're playing in the festival in Rigord, Landjuil, on the 27th, I think, at 1 p.m. Okay. Very nice. And do you do a lot of festivals this summer? We did one there last week in Carlow in Ireland. Oh, okay. So
Yeah, we did a lot last summer, but we're thinking this year doing more touring rather than the festivals. More travel. Yeah. Thank you for coming to the show. Thank you. Pleasure. The Last Gecko, Facebook site. Yeah, all that. Active enough to get some information. Thank you for coming. Thank you. Te gek, jongens. Gasten dus uit Ierland en uit Schotland. Straks af en toe hoe festivals. Regina, want Regina, doe je aan Welcome to the Village. Ja, dat klopt, ja. Wat is er dan? Nou, ik doe mij aan het True Power Café. Het is de mensen die vertellen verhalen of een gedicht of mijn muziek. Een stuk over hunzelf, wat ze hun kracht wellicht verliezen ha. En wat ze het weer waarom voelen ha. En daar praat ik over. Straks praten wij direct nog even over. Ik maak zo'n futje, dus... Wij staan voor? Ja, nee, ik maak zo'n futje, want ik maak er om 3 uur weg. En hoe let mast... Ja. Maar het is een Englishman, James Goldstein. Jeremy Goldstein. Op welk podium of zaal zit er? Ja, nou ja, ik maak eerst nog maar even binnenwijzen. Ja. Dat weet ik nou net. Dan best het nog... Hey, rust. Chill. Nee, maar het is wel heel bijzonder. En het heet True to Power Café. En ik ben tegen... dat ik mijn verhaal maak van waar ik mijn kracht weer voel. Goed, maar dat waarschijnlijk na de simmer zien we daar wel meer over. Dankjewel, Regina. Welcome to the Village. Is los dus. Wij gaan aan ek los, maar 12 uur. Dan onder nog een optreden van Bertus. We zullen praten bij de Popfabriek over een prachtig mooi project. Dan geven we met Noorderwien ook nog meer met de band Riff hier in de studio en ongeremd. Dus het wordt hartstikke druk en gezellig. Graag tot dadelijks. Auto's worden steeds intelligenter. En daar kunt u bij Nissan nu al van genieten met de Nissan Qashqai en zijn Intelligent Mobility technologieën. Tijdelijk met gratis automaat en een voorraadkorting van €2000. Expect more van de Nissan Qashqai. En kom langs bij uw Nissan dealer voor een proefrit. Nissan. Innovation that excites. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. Profiteer ook van voorraadkorting op de Nissan Micra, Juke, Pulsar en X-Trail. Vraag gratis een inruilvoorstel aan op nissan.nl of kom langs bij uw Nissan dealer. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €500 per persoon. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Nederland heeft een guur klimaat voor spaarrente. Net boven nul. Stuur je spaargeld op vakantie. Naar landen waar het wel lente is voor je rente. Hoe je zo'n zonnige rente krijgt? Makkelijk en vertrouwd via Pink. Dat is het nieuwe sparen. Met één account bij diverse Europese banken. Bekijk de spaarvoorwaarden en alle rentes op pink.nl. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. Nederland en Turkije herstellen de diplomatieke betrekkingen. Er komt weer een Turkse ambassadeur in Den Haag en er gaat weer een Nederlandse ambassadeur naar Ankara. Dat zei minister Blok aan de Tweede Kamer. De relatie tussen Nederland en Turkije was slecht sinds maart vorig jaar. Toen verbood Nederland 2 Turkse ministers om hier campagne te voeren voor president Erdogan. Dat leidde ertoe dat beide landen hun ambassadeur terugriepen. Volgens Blok heeft hij nieuwe gesprekken gevoerd met zijn Turkse collega en worden de betrekkingen genormaliseerd. De Amerikaanse president Trump begint mogelijk een totale handelsoorlog tegen China. In een interview met de zender CNBC dreigt Trump met nieuwe heffingen die kunnen oplopen tot $500 miljard. Dat zou erop neerkomen dat de VS alle Chinese producten gaan belasten. Er zijn al heffingen van kracht, maar die zijn een fractie van waar Trump nu mee dreigt. In het interview zegt de president dat Amerika lang genoeg bestolen is door China. De recreatieorganisatie achter de Maarseveense Plassen is niet aansprakelijk voor de dood van een jongen van 14 zonder zwemdiploma, die 3 jaar geleden verdronk. De rechtbank heeft dat bepaald in een zaak die was aangespannen door zijn ouders.
Die zeiden dat strandwachten laks waren na de melding van de vermissing, maar de rechtbank oordeelt anders. Ook deugde de bebording en belijning bij de Maarseveense plassen. De Russische geheime dienst, de FSB, heeft een inval gedaan in een onderzoeksafdeling van ruimtevaartorganisatie Roscosmos. De FSB vermoedt dat een medewerker geheimen over hypersonische wapens heeft gelekt aan westerse spionnen. Ongeveer 10 werknemers van het bedrijf worden ondervraagd. De ruimtevaartorganisatie zegt volledig mee te werken aan het onderzoek. President Poetin zei tijdens zijn jaarlijkse toespraak in maart dat Rusland nieuwe hypersonische wapens heeft. Volgens hem is geen raketschild bestand tegen deze raketten. Het weer vrij zonnig, maar vanuit het zuidwesten wel meer hoge bewolking. Het is 23 graden aan zee tot plaatselijk 30 in het zuidoosten. Dit was het NOS Journaal. Asus, nog 12 uur erin voor de simmerstap van Noorderwien live. Het meest eigenwijze programma waar je maar bedenken kan. Brengt Asus gewoon Bertus en het levenslied. Maar we hebben nog cabaret en we hebben een behoorlijk pittige rockband. Dit Asus en nog volle meer in het komende uur van Noorderwien live. De laatste getuige. De bestseller over de man die 3 concentratiekampen en een scheepsramp overleefde. De laatste getuige. Nu in de boekhandel. Steeds meer mensen herkennen de signalen van een beroerte. Mond. Spraak. Arm. Ken jij ze ook? Een scheve mond, verwarde spraak of een lamme arm? Mond, spraak, arm, beroertealarm. Herken je een van de signalen? Bel direct 112. Hartstichting. Quantum ruimt op met voordeel tot wel 70%. Op vloeren, gordijnen, meubelen, verlichting, behang, woondecoratie en nog veel meer. Het is nu of nooit, in de winkel of op quantum.nl. Quantum, daar word je beter van. Daar zijn ze weer, de bouwvakhelden van Formido. 50 veelgebruikte klusartikelen voor extra scherpe zomerse prijzen. En deze week 20% extra korting op 1 product naar keuze. Voor voordelig klussen ga je naar Formido. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Dit advies van Trekpleister is op je lijf geschreven. Kies de verzorging van Nivea die past bij jouw huid en handen. Nu alle Nivea hand- of bodyverzorging 1 + 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Blokker Weekendalarm. Pannenkoekenbakkers, opgelet. Koopmans pannenkoekenmix in een shaker. 2 stuks voor maar €2. En 50% korting op alle Medisana weegschalen. Alleen in de winkel, op vrijdag, zaterdag en zondag. En op is op. Gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Blokker heeft het in huis. Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u het bordje "Hier waak ik" net mist. Of een rode peper aanzien voor een stukje rode paprika. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want u betaalt nu niets voor glazen, ook niet voor standaard varifocaal. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Kom dus snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 29 juli. Skoda is al jarenlang official partner van de Tour de France. Ja, sinds 2004. Precies. En net als elk jaar helpt Skoda niet alleen de renners vooruit, ook de rijders. Met tourvoordeel op bijna alle modellen. Dat kan behoorlijk opklimmen tot ruim €9.000 op de Skoda Superb. Kijk voor al het voordeel en de actievoorwaarden op skoda.nl. Of fiets deze zaterdag even langs de dealer. Tourvoordeel van Skoda. Simply clever. Voor een nieuwe Skoda gaat u natuurlijk naar Autoland van den Brug in Heerenveen. Het is weer vreemde maar het weekend van de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als bij een optreden van Riff, die ben met kabels bezig en stroom wat uitvallen is. Ach, we zorgen het wordt jet ik een beetje bij dit programma. Ongeremd zullen optreden, ben we heel nieuwsgierig naar en we gaan praten over een prachtig project, het Popfabriek hier in Friesland met Dwaande is. En Bertus, hij liet al even zijn nieuwe single jaren, 4 weken in uitkwam. Druk dus, jong vullend programma, maar dit weekend ik nog net. Nou, toevallig ga ik dit weekend al ik ben lekker vrij. Een jaar lang vrij houden wisselen naar de Formule 1 in Duitsland. Oh, Hockenheim. Ja, Hockenheim. Nou, lijkt dat Max wat of net?
Ik heb geen idee. Hij had best erin gekregen in de vrije training. Ik heb het hiek mis. Dat heb je aardig gedaan. Ja, het zei nog niks natuurlijk, maar... Wat is het voor het parcours van dat soort jongens? Prot een lange eind of net? Nou, volgens mij zit er een heel stuk lange in, maar ook een heel stuk bochten. Het is van beide kanten wat. Maar het gaat dus ook meer om een bier en een feestje bouwen. Een feestje bouwen. Het wordt ook daar mooi waard, dacht ik, of niet? Dat denk ik al, ja. Ik had er net als jongen, maar dat zou ze zeggen, dan komt het wel goed. Ja, dat dacht ik ook wel, ja. Met de maat, maar net elke week dus naar die Formule 1? Nee, normaal is het alle weekend, eigenlijk alle weekend minimaal 2 keer, eigenlijk. Ja. Hartstikke mooi, man. Wat binnen plan verder voor dit jaar? Ja, pro optreden dus? Pro optreden, we hadden het zien in november nog een mooi feestje, omdat ik zie in jong dat hier in Kalkzet. Jubileum? Ja, jubileum. Kalkzet is er weer. Het zie je in november. Maar een keur aan artiesten en misschien wel mijn live band en zo ben we al wat bezig. Okay. Dus 10 november? 10 november, ja. Nou, dan ga je nog even tarrieren. Kun je de eerste nog herinneren? De eerste echt optreden? Mijn eerste, ja, dat wie nog maar 10 lieden, wie nog maar ja, als langer lied. Toen ben ik 16 jaar, dan ben je gewoon in een festje op een bruiloft. Dan ben je Romy nog bij en nou zo, ja. Heet Romy nog? Wist je welk festje dat weer? Dat die steeds weer huilen, dacht ik. Ja, hè? Ja, heel lang alleen. Ja, time flies. Ja. Welke is nou dan? Mijn vorige single, Want Toen Ik Jou Zag. Betters live in Noorderwin! Toen ik jou voor het eerst in je ogen keek, veranderde mijn leven. Ik was totaal van streek. Ik had de moed al bijna opgegeven. Maar dit is wel het mooiste in mijn leven. Want toen ik jou zag, ging er een wereld voor mij open. Een wereld waarop ik zo lang heb gewacht. Oh, want toen ik jou zag, kon ik alleen maar hopen dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. En ik wist niet dat een mens zo verliefd kon zijn. We waren heel vaak samen, oh het was zo fijn. Je naam stond op de muur in alle kleuren. Ik wist niet dat dit ooit nog zou gebeuren. Want toen ik jou zag, ging er een wereld voor mij open. Een wereld waarop ik zo lang heb gewacht. Oh, want toen ik jou zag, kon ik alleen maar hopen dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Want toen ik jou zag, ging er een wereld voor mij open. Een wereld waarop ik zo lang heb gewacht. Oh, want toen ik jou zag, kon ik alleen maar hopen dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Bertus live bij hier in Noorderwin. 10 november zet het in de agenda. Dan is hij het hier onderwijs als professioneel jonger. Doe nog mijn Romy, die helaas niet meer lippert. Maar gelukkig ben de meesten zoals die toch een beetje dat levenslied, dat Nederlandstalige lied, ja, de toekomst in mij neemt. Hoe zit het qua populariteit momenteel, dat levenslied? Nou, het had een enorme hype west. Ja, het had ik een tijdje denk ik wat minder west. Ja. En er is nou eens, ja, dat ben natuurlijk, er is zo'n keuze. Jan-Piet Klaar, ja, neem ze alleen maar op station halen, ja. Ja, ik zou eigenlijk gaan beginnen, maar dat mag maar net. Nou, ik heb wel een zingen. Ja, nee, zo. Nee, maar dat is gewoon soms lastig. Alleen, maar ik denk maar dat je gewoon goed investeren moet en net de bang bent om te investeren. En als je de optredens wil halen, dan zou ze dan moet het altijd wel een beetje goed komen. Nou, hij was toen nog, ik dacht met Miel Hartkamp, toch een man binnen Harry en met hem een single maatje. Dat denk ik, nou, ik wil een niveau hegen.
Ja, als je die mannen natuurlijk heb je even van mij. En dan nemen ze alleen maar op. Al hele prille hits komen van zijn hoorn. En als hij dan kom ik eerst en ben, dan ja. En ik denk dat dit me zo, je leven maar één keer. Je moet alles eruit halen wat erin zit. Dat denk ik het samen is. En als het nooit een keer net lukt, dan kun je altijd zeggen, ik heb je nooit erin staan. En ik ga daar staan, en ik ga daar staan. En dan ga je wel staan. Nou, mooi toch? Ja, toch? Hartstikke mooi. Nou goed. Jongen, nee, single is uit. Weekend 4, maar is te downloaden dus. Is te downloaden. Neem nog even een keer de titel. Ik pluk voor jou de sterren uit de lucht. Er zit een mooi clip bij YouTube en dat soort dingen. Prachtige clip. Kinderhorst. Dankjewel jongen. Hey, veel plezier op Hockenheim. Dankjewel. Drink net de volle. Kom goed. Kom goed. Bertus, dames en heren. Ja, jammer applaus. Leuk dat het er hier. Volg de volging via natuurlijk Facebook en zijn site. En hij zal Griff weer te gast wezen. Ik ga naar Paul Giesen. Zakelijk leider, mag ik die gewoon zo nemen van de popfabriek? Ja, zakelijk leider van de popfabriek. Bestaat ook alweer een tijdje, hè, die popfabriek? Ja, dat werd me net ook gevraagd. Volgens mij tot vanaf 2008 of zo. Ja. Met welk idee ben je ooit begonnen? Nou, het is, of is dat idee ooit verloren of niet? Nou, het idee is niet voor mij, want ik ben later ingestapt. Maar het is het Fries Productiehuis voor popcultuur. Ja. En er was een dame mijn naam. Ja. Stel ze even voor. Dit is Alona. Ze komt uit Oekraïne. Ja. En we doen gezamenlijk een project. Vertel. Het project heet Transmission. Het idee is dat het een traveling residence is. Dus we nemen een aantal makers uit Friesland mee naar de Oekraïne. Okay. Die ontmoeten daar een aantal makers en gaan gezamenlijk met een busje terug naar Leeuwarden. Okay. Onderweg wordt materiaal gemaakt, waaronder een aantal songs. En die gaan we hier opnemen in Leeuwarden. Wat een verhaal. Mooi verhaal. Ja. Dus we gaan het ook filmen. Okay. Dus er komt een documentaire over. Okay. Ja. Nice to have you on the show. Welcome. Thank you for the invitation. I heard something with a van and driving to Ukraine. How did you came now here? I hope with a plane or with a car? Yes, with a plane. Yeah. With the car it will take like 9 days. For you, what kind of project is it for you? It's going to be very intensive. It's quite an interesting thing for us because we have a tandem of 2 creative people, so singer-songwriters, and also we will have 2 filmmakers from Ukraine and from Dutch, so like double tandem. We see how it works. Is there a huge music scene in Ukraine? Yes, we have a huge festival with 10,000 people, so our singer-songwriters will start there and play the concert there. And can you compare it what's happening here in Holland or England or Belgium, the west of Europe? It's very intense and it's really cool to be here during this European capital of culture thing, because everything is burning and really exciting. But are the young people and the people in Ukraine are having the same music taste and doing the same cultural projects you can compare it with us here? This is the thing we would like to know with our project, because we live in totally different parts of Europe. We think, but sometimes... Yeah, so we hope the music is a unique language and it will unite our company and our project in general. Nice to hear. Nice to have you here. And it's going to be a very long project, but because het begint nu een beetje, Paul. Jawel. Zij is hier nu? Nederlands, hè? Ja, nee, Fries. Dit met 2 talen. Fries gaat niet lukken. Ja, nee. Doe ik het in het Fries, doe je het Nederlands. Oké. Zij loopt nu een week met mij mee en wordt geïntroduceerd een beetje in de popculturele wereld in Leeuwarden. We starten natuurlijk met Welcome to the Village. Ja. En het project zelf start eind augustus. Okay. En dan zeg maar de eerste show die jij weer hebt in september. 7 september? Ja, dat zijn de 2 singer-songwriters die het traject hebben afgelegd. Die zijn al net gearriveerd weer in Leeuwarden. Oh, perfect. Ja, hier in deze studio graag. Ja, doe kent het wel. What's your first impression of Holland? It's so great. The weather is nice. I'm surprised. It's hot. Yeah, cool. And dry. Yeah, perfect. We have a lot of rain normally. Let's be honest about it. So I came here, you have the sunshine. Absolutely. Yeah, bring it from Ukraine. But what's your impression of how we experience culture and music? You're gonna see the festival this weekend, I think. Yeah. I will stay at Welcome to the Village for sure. Yeah. And I think everything is very well organized here. In Ukraine, we have a little bit of chaotic situation, but here everything's strict. That's what we call rock and roll. Yeah. Then you have to experience Ukrainian rock and roll. Woohoo! What do you have? You have a lot of festivals in Ukraine, but clubs and venues, or? Unfortunately, no. This is the big problem. So the industry can't develop normally because we don't have venues. So young musicians don't have much opportunities to play. That's why we invite them for our festival, and also we try to do exchange programs with different countries. This is the experience they really need.
Okay. And is there a big difference between the countryside and what's happening in the cities? Of course, prices for tickets, venues. In small villages, we don't have any venues, any clubs, so which is a very big problem. Ongelooflijk contrast, hè? Jazeker, ik ben ook nog nooit in de Oekraïne geweest. Dus Gist er nog in? Ja, ik ga dus een... Het kan wel eens een aardige cultuurskok worden dus. Ik hoop het. Yeah. How's the situation in your country? Because your relationship with the Russians is not really okay. Yeah, so you know the news. Is there still war or not? Yes, unfortunately we have war, but it's far, far east. We still experience that. We still are conscious about that. But the real situation in the rest country is totally okay. So we continue living, creating, doing projects and such stuff. Yeah, because you need, let's be honest, peace to be creative, to create new music, and that's happening in parts of Ukraine. Yeah, but we all the time continue thinking that those guys which are at war, they're supposed to come back, and they need to come back to the bright place, burning with life. So they would like to come back here. Okay. Have a nice time on Welcome to the Village. Thank you very much. Wat ze ten het afsluiten wezen. Wat? Ze hebben alles stilgelegd vannacht, hè? Oh. Ja, ik hoorde het, ja. Een raar verhaal. Ja, heel raar verhaal. Ja. Ik weet er eigenlijk het fijne niet van, zeg maar, want we zaten een soort van buiten Leeuwarden. Ja. Maar inderdaad, een raar verhaal. Ja. Nou, ik hoop dat het ooit terug gaat. Welcome to the Village, dames en heren. Gewoon dit weekend net stenen, maar erheen. Let's meet on the 7th of September in this studio, and then as the end of the project. Shall we make that deal? Deal. Okay. Have a good time. Thank you very much. Paul, succes met het project. Dankjewel. Wanneer gist u die kant op? Ik ga iets eerder, want ik ga ook met de auto. Dus ik vertrek 15 augustus. Okay. Doe voorzichtig. Doe ik. En blijf rechts rijden. Ja, inderdaad. Dankjewel. Goed, Paul van de Popfabriek. Prachtige project. Dit is er dus in van. Ik zorg even naar mijn collega's. Kunnen wij naar de band of maar even een clip draaien? Ja, wie kunnen we naar de band? Nou, dan ga ik naar Riff. Ik hier u de holle leert en ik ben me even kwijt. Vertel even waar de band namelijk alweer vast zit. Rush into Fallen Flames. Kijk, ja, ik heb gestudeerd, maar ik ben toch al interviews. Ik moest er een keer met mijn best op halen. Want, stel je jezelf even voor. Ik ben mijn naam. Ja. Ik ben Jurre. En waar is dat? En dat is Daan. Ja, en dat is? Dat is Tycho. En dat is? Dat is Sean Emerson. Ja, meer binnen het, hè? Nee, dat weet. Hoe lang besteed je man? Nou, 3 jaar ongeveer. En welke hoeken van Friesland kom je? Zuidwesthoek. Ja. En je hebt een prijs won, je hebt mij die in het werk ergens. In Koudem. Koudem wel, hè? Ja. Mijn bandcontest heb de eerste prijs won. Klopt. En daarmee ik de prijs om in Noorderwien te spelen. Dat wordt het altijd leven. Ik maak me naar agenda dan pak altijd heel lang weg. Maar ben blij dat hij er binnen. Ja, ze wist maar even noemen spelen. Wij spelen noem ik. De wie krijgt stroom net helemaal met de stroom op de het zoomt al hier wat, dus dat komt al hier goed. Hoe heet het nummer? Hayes. Riff live in Noorderwien. Jong talent, dames en heren. I'm never sure whether I'm right or maybe wrong, but I sure thought that there was something going on. By the smiles that curved your lips and the way you looked at me, did I see it for what it was, or what I wanted it to be? Please tell me why I fucked it up this way. I saw a sparkle lit, but I got blinded by its haze. Please tell me why I fucked it up this way. Just explain, tell me why that sparkle couldn't stay. Just a fool to keep thinking about you, but to banish you from my mind, it's just a thing that I did do. Hey, ripped up my heart, you left a memory there to stay.
just like where anyone. Please tell me why I fucked it up this way. I saw a sparkle in, but I got blinded by its haze. Please tell me why I fucked it up this way. Just explain to me why that sparkle couldn't stay. Sparkle it, but I got blinded by its haze. Please tell me why I fucked it up this way. Just explain to me why that sparkle couldn't stay. Please tell me why I fucked it up this way. I saw a sparkle it, but I got blinded by its haze. Please tell me why I fucked it up this way. Just explain to me why that sparkle couldn't stay. Riff live in Noorderwien. Dat is als winnaar van een bandcontest dus als prijs won om een keer in Noorderwien op te treden. Straks nog een nummer van de heren. Jongens, dankjewel. Top. Ik in eerst, ongeremd. 3 heren. Bas Klompenberg. Burg, ja. Maakt er allemaal niet van ook nog. Ja, ik probeer ook nog. Ja, maar dat maakt allemaal niet uit. Ik moet mijn huiswerk beter doen. Ja. Ik ben dan blij dat ik het versta, Willem. Dus Leuk dat je bent. Ik ben er maar even een verhaal vertellen. Een tijd verleden heb ik mijn Fries gedicht mij die in een soort poëzieproject. Bas wie direct bij je onwijzig. Die presenteerde dat en die kwam bij me en zei: goh, ik ben met mijn eigen cabaretgroep. Mag ik het zo gewoon noemen? Kleinkunst, Nederlandstalige muziek, kleinkunst, zeker. Ja, dat rijtje bezig en ik zou het hartstikke leuk vinden om eens even in Noorderwien op te treden. Nou, eindelijk is het zover, want de vorige poging eindigde bij een kapotte auto, geloof ik. Ja, toen ging Joey is onze chauffeur, toen ging zijn auto kapot. Ja. En de remmen deed het niet meer. Ja, dan moet je niet naar Friesland gaan. Dan heet je wel ongeremd, maar dat is wel lastig. Dan heel letterlijk, hè? Ja. Okay. Hoe lang bestaan jullie? In deze bezetting staan we nu 4 jaar, denk ik. Alleen Joey en ik treden wel wat langer samen op. Maar Jonathan is er nog niet zo heel lang bij. Maar ja, wel een aantal jaartjes al. Oké, en hoeveel voorstellingen hebben jullie al gemaakt? Oh jeetje, ik denk dat we komen uit Almere. We hebben daar vaak kleine toertjes gehad. En ik denk dat we daar 3, misschien 4 met de kerstprogramma's meegerekend voorstellingjes gehad hebben. En vorig jaar stonden we in de halve finale van Kameretten. En dat was wel heel erg gek, dat Cabaretfestival in Rotterdam. En toen hebben we een EP'tje uitgebracht. En dat loopt eigenlijk hartstikke lekker. Is het muziekcabaret of is het cabaret met een muzikaal toontje? Het is eerder muziek met daar doorheen af en toe wat grappen. Tenminste, het ligt eraan hoe erg ik mij in kan houden en hoe vaak Joey moet roepen, anders zeg je even niks, joh. Nee. Hangt ook van de serieusheid van het programma af. Ja. Wij zijn wel heel serieus hier, hoor. Ja, dat zie ik ook, ja. Jongens, leuk dat jullie er zijn. Fantastisch. Straks doe je nog 2 nummers naar de break. Maar voor de break wil ik je graag toch al de eerste horen performen. Mag ik het zo zeggen? Dat mag je zo zeggen. Heeft het een titel? Het liedje heet Waar het naar leidt, denk ik. Ja? Weet je zeker? Ja, eens? Ja. Ongeremd, live in Noorderwien. De zon die schittert, haar licht op het water, heeft de wind net verslagen. Het kostte veel tijd, ik heb de tijd van verdriet ver achtergelaten. En ik kijk naar het water en waar het naar leidt. En zij zweeg, en zij zweeg, en zij zweeg, en zij zweeg. En het vreet aan mij. Ik
had kunnen zeggen, ik had kunnen vragen. Ik had kunnen schreeuwen, maar dat deed ik niet. Ik had kunnen smeken, ik had kunnen klagen, maar ik zweeg. En het heeft ook geen zin om je druk te gaan maken. Als de bomen niet verluisteren, is er geen wind. Je kunt wel streven naar het streven of verward gaan ontkennen. Maar als het een er niet is, kan je het ander niet hebben. En zij zweeg, en zij zweeg, en zij zweeg, en zij zweeg. En het vreet, en het vreet aan mij. Ik had kunnen zeggen, ik had kunnen vragen. Ik had kunnen schreeuwen, maar dat deed ik niet. Ik had kunnen sminken, ik had kunnen klagen, maar ik zweeg. Toen zij mij achterliet. En er zijn veel te veel vragen die maar door blijven knagen. Over hoe zou het zijn en hoe kon zij dat nou? Veel te veel vragen die maar door blijven knagen. Hoe zou het zijn? En zij zweeg. En zij zweeg. En het vreet. En het vreet aan mij. Ik had kunnen zeggen, ik had kunnen vragen. Ik had kunnen schreeuwen, maar dat deed ik niet. Ik had kunnen snikken, ik had kunnen klagen, maar ik zweeg. Ik had kunnen zeggen, ik had kunnen vragen. Ik had kunnen schreeuwen, maar dat deed ik niet. Ik had kunnen snikken, ik had kunnen klagen, maar ik zweeg. Toen ik haar achterliet. Verrassing, oh. De zon die schittert, haar ligt op het water. Ik kijk naar het water en waar het naar leidt. Ja, echt afgelopen. Oké, hartstikke mooi. Straks meer van Ongeremd. Straks ook meer van Rivier in de studio. Maar eerst een tune en als is het nice. Van vreed 3 augustus rond mijn man die 6 augustus het Veendam Festival. 4 dagen lang feesten, kamperen en de beste muziek. Bij onder andere Guano Apes, The Dirty Daddies, White Cowboy Oklahoma, Danny Vera, Mooi Werk, de Corona's, Jacques Herp en Bukkers. Zoek voor tickets en info op veendamfestival.frl. Het Veendam Festival, het Stiepe, Troch Abiant uitzendgroep. Simmerdip? Wat nou simmerdip? Het scootjesseizoen, de PC, de snitswieken, 4 jeppen, neem maar op. Ondernemers, pak jouw kans. Lift mij op de succesvolle live-uitstuurings van Simmer in Friesland. En wees erbij, maar jouw eigen radio- of tv-commercial. Bel je Omroep Friesland reclame 058 299 zo'n 8 zo'n 8. Of zoek op omroepfriesland.nl/reclame. Hey koopjesjager, het is sale bij Xenos. Met superveel koopjes waar je vrolijk van wordt. Zoals een slaapzak, reiskussens, kofferlabels en meer voor grootse avonturen vanaf 50 cent. Kom inslaan in de winkel of online. Maak er iets extra's van. Xenos. Al gaat de fietser nog zo snel, de e-bike achterhaalt hem wel. E-bike voordeelweken bij Fietsvoordeelshop. Maximale service en tijdelijk extra voordeel. Fietsvoordeelshop.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. En als is terug bij Noorderwind live. Jawel, we zijn er nog gewoon 4 uur met de lijsten van de Simmerstappen. Nou eerst het Nijs vanuit de provincie met Dieter Seijers.
Vanwege de onhoudende droogte komt er na alle gedachten na weken een volslijn bereiningsverbod, dat zei het wetterskip. Belutste partijen, bijgelijks de LTO, die worden der man die oerbij praat. Het verbod zal dan eerst hielden voor Gernslaan, bleef te droog, dan mag je ikkerbouwers net meer bereinen. Nevens het wetterskip had de droogte ontnota nog geen gevolgen voor de kaarten in de provincie. Controleurs houden de dieken scherp in de gaten. De wetterkwaliteit wordt wel wat minder. Er zijn heel meer locaties met blauw alg en was dus goed uitzien als het zwemmen was. Als het zo teruggaat met de droogte, dan krijgen boeren grote problemen om genoeg gas van het land te helpen om de kei in de winter te voorzien. Dat zei ze leenwerkers Gerjan en Anton Spoelstra van het Ameloon. De boeren hadden de eerste sneed van het loon en bindwanen maar de tweede, maar die had botteleien van die droogte. Had die on, dan krijgen ze echt een probleem. De situatie kan nog wel slimmer worden als mij dat verneemde hier Njontje 66 uit Anton Spoelstra. Nou, ik weet nog dat in 76 was het ook net zo droog als nu eigenlijk. Alleen was het voorjaar iets beter nog. En de druk van de ganzen wordt steeds hoger. En de mestwet is ook veranderd. Dus de boeren hebben nog straks in augustus nog 1 maand kunnen ze de mest uitrijden. Dan is dat ook gebeurd. Terwijl het pas uiterlijk op zijn best half augustus, eind augustus weer begint te groeien. Dus het wordt echt een drama. In het centrum van Drachten is van de morgen een Jiltransportfest komen te zitten. Dat kwam terug een beweegbare peel in de groen. Op het sluit dat de Jiltauto doorheen riet, kwam die peel naar boven en daar terug scongeerde de brandstoftank en kwam er olie vrij. Het Jiltransport koe geen kant meer uit en is uiteindelijk voortsleept onder tafeljoch van de politie. De gemeente Ljouwert die moet het lood tot het festival Welcome to the Village Market net controleren op het terrein zelfs, maar op het plak dat mensen er mogelijk last van kennen. Dat zei de organisatie van het festival. Juist er waard Jelwijs een optreden de stekker eruit lutsen, omdat controleurs op het festivalterrein constateerden dat er te volle leven maken waard. En daar is zakelijk directeur Bianca Pander van het festival net blij mee. Tussen 11 en 12 hebben we nog steeds muziek in de markt wat u betreft. Alleen nog die norm wordt nou handhaafd op ons festivalterrein. En wij willen dat het handhaafd wordt op de gevels van de bewenners. We zitten hier in een prachtig natuurgebied en er zijn wel mensen in de buurt, maar net in het natuurgebied. Dus daar moet op hand te hebben. We willen geen oerlijst veroorzaken voor de boordenieren. Maar op deze manier kun je geen festival organiseren wat u betreft. Het waar dan. De zinnen erbij, maar er ben ik wel wat wolken. Er staat een meest wat eerstelijke wien en het is tussen de 23 en de 26 graden. Morgen hebben we een beroenelof, maar de zinnen die komt er ook bij. Het is tussen de 23 en de 28 graden. Snijden hebben we zinnen en 24 graden. Dames en heren, dit is uw gezagvoerder. We naderen een gebied waar we mogelijk turbulentie kunnen ondervinden. Blijft u zitten en houdt uw schoenen vast. Ook de wereldreiziger heeft het wel eens benauwd. Maar niet als hij door de douane moet. Allemaal dankzij die handige douane-reizen-app. Gaat u nu ook naar het buitenland? Download dan voor vertrek de douane-reizen-app. Dan kunt u overal checken wat u in uw reisbagage mee terug mag nemen. Belastingdienst douane. Hij brengt die bal achterin, die heb achterin. Wat is het? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 22 juli, dames en heren haatklossenvrije formatie om 11 uur in Huzum. Zorg ik op knkb.nl. Bureau de Vries zit deze simmer op het Dwarpsplein. Op ziek naar de Dwarpsmeerskip. Snijn zitten we in Molkwar. Dwarpke on IJsselmarkus tussen de stedjes Starem en Hilpen. Verneemd tro de koken. Maar een rieke skierdenis in de handel op zee en jartiet zijn eigen taal, kleendracht en damspul. Joterdij in de toerisme en recreatie. Maar de squalk je dicht. Snijn van Alvenotingen. Bureau de Vries in Molkwar. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken toch. Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Oh, van zoveel voordeel krijg je vanzelf een kleurtje. Nu bij Kruidvat alle Nivea Sun voor €8,99 per stuk. Dus voor je een rondedansje maakt in het zonnetje, eerst even naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zonnebrand? Check. Slippers? Check. Handdoek? Check. Renault? Zomercheck. Want als je die laat doen, ben je de hele zomer onbezorgd op weg. En krijg je tot wel 70% korting op de leukste uitjes. Zoals Juliana-toren, Archeon, Dolfinarium. Bovendien is de zomercheck gratis als je lid bent van My Renault Plus. Check de voorwaarden op Renault.nl. Check. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €500 per persoon.
We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is kras. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Wij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Je hoort in de laatste van de decemberstap, maar soms september ben we er alweer. En dan komen mij meestal uit Oekraïne en alweer in deze studio te landen. Dus dat komt al even goed. In ieder geval, je hoort in de laatste een optreden van Riff. We hebben alleen constateren dat ze won hier in Koudem bij een soort bandcontest. En hier als priest. En dat vind ik hartstikke leuk. Jong talent een podium bouwen. Jongens, wat zijn de ambities? Wat studio, Ziggo Dome, wat is de planning? Pinkpop, Into the Grave? Ja, dat. Ja, een beetje die route. Ja. Hoe lang besteed je hem al? Ja, 3 jaar zo. 3 jaar, hè? Ja. In deze Wat zei je? In deze opstelling. Ja, maar ik begrijp dat je hem eerst een oren namen hier of zo wat, hè? Ja, we hebben nu ongeveer 4 namen gehad. Oké. Dus, en je bloedt er voorlopig bij? ja, voorlopig wel. Want, anders wordt het een beetje te gek. Hey, en studio in, dat soort plannen of eerst maar eens lekker spelen? Ja, het plan is om straks wel eerst de studio in te gaan. Maar eerst gewoon genoeg nummers schrijven. Ja. En gewoon doen wat we leuk vinden. Want je spelen wel echt pro de eigen nummers, hij krijgt ook niet in, hè? Ja, zeker. Alles wat we spelen is eigenlijk wel eigen geschreven. Ja. En begon als coverband of voort mijn eigen werk? Ja, eerst coverband. Ja. Nou, ik denk 4 jaar sowieso. Met de drummen doe ik dat al 4 jaar. Okay. En toen zijn we de afgelopen 1,5-2 jaar zijn we wel wezen schrijven. Ja, dat is toch wel leuker, hè? Eigen werk. Veel leuker. Ja. Jongens, welke game nodig aan? Dit is Misery of Fun. Riff live in Noorderwind. Not be undone, vow should never be broken. Finish what you've begun. Truth should always be spoken. Good deeds should always be done. But some rules will be broken. And sometimes you should run. Life can bring you misery or fun. Can you see what's true, what's fake? Your life has only just undone, vow should never be broken. Finish what you've begun. Life is filled with sorrow. It always kicks you back down. Seems like there's no tomorrow. But there's always a new dawn. Life can bring you misery or fun. Can you see what's true, what's fake? Your life has only just
Prachtig. Jong talent. Voor jou is ik graag gekozen. Zeker in dit geval ik mij de band Riff. Ze bestaan dus al een periode. Jongens, lekker trok in, zoek ze ze. Dankjewel. En dan gewoon hier weer een keer komen voor een partijtje. Dat lijkt mijn best plan. You got a deal. Dankjewel. Succes. Vakantie, maar nog op spelen hier de komende tijd. Nou, nog morgen nog een optreden. Waar dan? Klompen treffen. Werkt die precies? Oude midden. Hartstikke mooi. Hoe laat ongeveer? 5 uur. 4 uur. Oké. Ja. Succes. Dankjewel. Wat zei je? En die de hele nacht door. Ik ben erbij. Kijk een band. Rock and roll. Hartstikke mooi. Riff, dames en heren, mij R.I.F. Nog een keer F. Als je ziek is op Facebook. Had ik het zo goed zijn, jongens? Of net? Hartstikke mooi. We beginnen even naar een clip van Jorrit, hè? Van die, dacht ik. Summertime. Oh, ja. Nou, onder andere van mij. Onder andere, ja. Mooi per oren maken, ja. Ik kies mezelf wel even een oorkondigje. Nou, bij deze. Summertime. In de summertime vielen wij zo vrij. Rint het vee op het veld, is het walieke lei. Als de zin is kind, binnen wij van de partij. Elke vogel sjoelt, kom er maar op uit de west erbij. In de summertime is de mooie tijd. Bin de graaien green en de bosken sliep. Van het bloemenpracht, horen wij ja, hoe dat blieft. We lezen ons strand, nou wij varen mooi bootje over het wiet. In de summertime komt die vrolijkheid in. Binnen jongenlang kreeg het alles in berin. Bij het mannenjacht hadden wij eens terugzin. Als wij bij het vuur, oh dat ik de summertime er ben. Alle remmen los, die, da doe da da da, ja we binnen blij. Da da da, die da doe die da doe da doe da. Da doe da da da, da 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 da. In the summertime, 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 in the summertime. In de summertime, ja daar gaan we ervoor. Is het ieder feest en het leven moet door. Elke lied op maar, ja we jongen als een koor. Dus allerheerste lied en zo vieren wij het leven bij elkaar. In de summertime vielen wij zo vrij. In de vee op het veld is het walieke lei. Als de zin is schiet, binnen wij van de partij. Elke vogelsjong, kom er maar op uit de west erbij. Alle remmen los, die, da doe da da da, ja we binnen blij. Da da da, die da doe die da doe da doe da. Da doe da da da, da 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 da. Summertime, jawel, groot succes op dit stuit. Met onder andere Siep van de Ploeg, Pieter Welkers, maar ik theater, alles bij elkaar. En het circus is totaal los op dit stuit. Ik weet niet dat er nog kaarten voor binnen, maar de recensies en de reacties binnen veelbelovend en zeer, zeer enthousiast. Dus bij deze kikt hij vast de tipje aan. Ik geef naar Ongeremd. Ondertussen is Ida hier binnenkwam, een complete Deense band. Is het Ida or Ida? I have to ask you for sure. It's Ida. Ida. Yeah. Nice to have you on the show. Thank you. You have to build up everything. We will meet later, okay? Sounds good. Okay, perfect. Ik geef naar Ongeremd, want die gaan drukke periode. Jullie hebben een drukke periode achter de rug, geloof ik, hè? Ja, we hebben afgelopen weken zeker veel opgetreden. Superleuk. Gisteren nog in Nijmegen. Met al die wandelende mensen. Moet je dan heel erg hard schreeuwende aandacht te krijgen? Of? Ja, heel hard. Ja. Slayer! Nee, viel wel mee. We hadden echt een supermooi podium met allemaal banken zeg maar, ervoor. Dus mensen konden gewoon even lekker gaan zitten. Hoefden niet even te wandelen, gelukkig. Geeft dat ook aan dat jullie op hele verschillende plekken spelen? Theater, maar ook gewoon open lucht dus? Ja, zelfs ook bij de mensen thuis in de huiskamer. Ja? Huiskamerconcerten doen we ook. Oh, dat is wel grappig. Hè? Zeer grappig. Heel dichtbij. Heel dichtbij, ja. Heel eng ook. Heb je dan een hele andere setlijst dan je natuurlijk dan bijvoorbeeld in Nijmegen doet?
Nee, eigenlijk niet. Nee, hè? Wij geloven in dat opzicht wel, denk ik, geloven wij heel erg in wat we doen. En wij geloven dat als we daarvoor staan en daarvoor gaan, dat het overal kan werken. Alleen, we hebben heel weinig optredens in Friesland. Ja, nee, daarom zijn jullie hier ook. Daarom zijn we hier. En mochten mensen zich vervelen dit weekend, dat doen wij ook. Het is wel mooi weer om te vervelen. Mooi weer om te vervelen. En de dijken breken nog net niet. Dus, Precies, en de huur moet ook weer betaald worden. Ja, nou zo is het. Nou. Hebben jullie opleidingen hierin? Gewoon is het spontaan ontstaan? Hoe werkt zoiets bij jullie? Wij hebben een mbo-artiestenopleiding gedaan. Ja. Wauw. Ja, dat is zo'n studie waar je nu al... Cum laude? Ja, nou, met gemak. Met gemak. 2 vingers in de neus. Daarom lees je ook overal pretstudie, moet weg. Moet helemaal niet weg. Maar ik snap de argumenten wel. Kom je nog eens ergens? In Leeuwarden. In Ljouwert notabene. Nou, welk nummer gaan jullie doen, jongens? We gaan het nummer Dan Kan Ik Weer doen. Oké, ik ga luisteren. Ongeremd, live in Noorderwin. Als ik mijn laatste glas leeg drink en mijn laatste sigaret op er een van zoveel, als het moedeloos geruis begint van de plaat die ik te lang heb laten spelen. Als de zon al bijna opkomt of ondergaat misschien. Ach, als ik niet meer weet hoe laat ik leef, dan zie ik je lachen en dan hoor ik je praten. En dan voel ik even alles om me heen. En dan wil ik weer bij je, dan wil ik weer samen. Dan wil ik even niet alleen. In een hele mooie stilte die langzaam maar oprecht wordt opgebouwd door mensen die genoeg hebben gezegd. In het allerliefste woord en in het allermooist akkoord. Daar kun jij heel mooi terecht. Maar bij de uitgestrekte stranden met de zee aan alle kanten, bij het door alle bomen onzichtbare bos, op krakende schelpaden met de wind vol in de haren. Daar kan ik soms van je los en dan kan ik weer lachen. Dan kan ik weer praten. Vergeet ik even alles om me heen. Dan wil ik niet samen, dan wil ik niet bij je. Dan ben ik even heerlijk gelukkig alleen. Dan kan ik weer schrijven, dan kan ik weer zingen. Geniet ik weer van alles om me heen. En dan zijn we weer samen. Ben ik weer bij je. Dan zijn we even heerlijk gelukkig alleen. Heerlijk alleen. Heerlijk alleen. Mooi. Lietse Veskes, de horen we van, zeker in dit programma. Je stond net te zwaaien met een EP'tje volgens mij, hè? Ja, klopt. Ja. Even voor de mensen die ook radio hebben, leg even uit. We zien een mooie tekening aan de voorkant. Een EP'tje hebben we afgelopen december uitgebracht. Ja. In april ook nog eens online op Spotify en dat soort dingen. Dus dat hoort er helemaal bij, hè? Mensen kunnen, dat hoort er helemaal bij inderdaad tegenwoordig. Ja, we moesten zelf ook... we dachten, we maken gewoon een cd en dat willen vast wel mensen kopen. Maar tegenwoordig willen mensen helemaal niks meer fysieks. Dat is verschrikkelijk. Wat een heel sneu verhaal zo. Ik heb nog 10.000 dingen thuis liggen, dus mochten mensen het willen bestellen... Zo gaat dat vaak, hè? De zolderkamer. Als mensen het willen bestellen, kan het online. Oké. Ben je wat optimistischer? Ja, heel grappig. Uiteraard. Hoe heb je hem opgenomen? Gewoon echt oldschool studio of thuis? Ja, nee, gewoon studio. Ja. Wordt leuk goed, hè? Exact. En met de band erbij. Dus dat, hoe groot is dan de band? 36 man.
Maar ja, je doet het blazers. En, allemaal familieleden van mij. Allemaal ZZP-contracten. Ja, exact. Stuur maar een factuurtje, ja, zo gaan die dingen. Ja, ja. Maar hij is dus te verkrijgen. 5 nummers. 5 nummers, inderdaad. Ja, toen nou. Nog een keertje zo. Ja, even zien, vermis die de radio haak zit er maar even. Mooie witte vakkant, maar een mooi teken op. Te laat op tijd. What's gonna be the song? Het volgende liedje heet Morgen. Morgen? Ja, dat staat er niet op. Oh. Super nieuw liedje is het. Omdat hij je te verstaan, moet je denken en voelen. Het is haast niet te bevatten wat we eigenlijk bedoelen. Ik zal het moeten zien, als jij het ook kan zien. Als jij het ook wil zien, dan moet je werken en lijden om de boodschap uit te dragen en het donker te misleiden, om even stil te staan, om dat hier te verstaan. Zonder kennis, zonder waarheid, terwijl de hele wereld grijs rijdt en mijn beste vriend een pen is, schrijf ik het best over wat vreemd is. Zijn we trots op niemands land, we balanceren op de rand. Oh, ik wil tegen morgen zeggen, vandaag valt nog genoeg te redden. Dat hier te verstaan vereist veel te veel geduld en de aangewezen vragen van bij wie ligt nou de schuld. Zijn de regels onverstandig en de mensen te losbandig? We hebben alles reeds gezien. We hebben alles reeds gehoord. We hebben alles geprobeerd en de onschuld uitgemoord. Kennis zonder waarheid, terwijl de hele wereld grijs draait en mijn beste vriend een pen is, schrijf ik het best over wat vreemd is. Zijn we trots op niemands land, we balanceren op de rand. Oh, ik wil tegen morgen zeggen, vandaag valt nog genoeg te redden. We hebben ons verstand verloren, blinde ogen, dove oren, geloven wij in regenbogen. De tijd was zo voorbij gevlogen en we rennen door het leven. Stip vanaf 9:00. Ik wil tegen morgen zeggen, vandaag valt nog genoeg te redden. Ja, is je echt... ja.
Ja, bij de eerste nummer 10 ook te klappen. Toen kwam er nog een stukje. Ja. Je moet mensen opvoeden. Jongens, dank jullie wel voor de komst. Blijf nog even lekker hangen. We hebben nog straks een hele leuke act in het laatste uur. Meerdere acts dus wat dat betreft. Te laat op tijd is te downloaden dus? Ja, Spotify, iTunes, alles volgens mij. Via de website ook gewoon. Als mensen echt een fysiek willen hebben, dan kan het via www.ongeremd.com. Hartstikke mooi. Goed, jullie zijn arme muzikanten, dus jullie kunnen de kilometers declareren. Dus dat komt wel goed. Oh, is dat zo? Ja, voor je geregeld. Maak ik nou te flauwe grappen of niet? Nee hoor, vind ik niet. Ik vind het niveau zeer hoog. Hoor ik dat ook eens eindelijk. Hoger dan. Voor het eerst. Ja. Komen jullie eens weer en met de hele band? Nou, met alle liefde. Ja hoor. Zeker, gaan we doen. Nog meer kilometer vergoeding? Ja. Dan mag je over Zwolle rijden. Oh, dan komen we helemaal. Ja. Dames en heren, Ongeremd, dankjewel voor de komst. Yay! En wij gaan naar het Nice. Cultuur, traditie en sport gaan hand in hand bij de competitie tussen de allerbeste Friese tuurginders van de CS om de provincie Frieslandprijs 2018. Komt van Jontjen en mei 21 juli naar Garri. Sjog op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. All-inclusive ertussenuit? Kom naar Wonderland Kokar, net over de grens bij Arnhem. All-inclusive genieten van verschillende restaurants, bars, een bowlingbaan, geweldig pretpark en een mooie omgeving aan de Rijn. Boek nu op wonderlandkokar.eu de beste deal. Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u het bordje hier waak ik net mist. Of een rode peper aanzien voor een stukje rode paprika. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want u betaalt nu niets voor glazen, ook niet voor standaard varivocaal. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Kom dus snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 29 juli. Een verblijf bij Wonderland Kokar doet wonderen. Boek nu op wonderlandkokar.eu. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Wouter Walgemoed met het NOS Journaal. Het Openbaar Ministerie heeft het onderzoek naar de coöperatie Laatste Wil stopgezet. Het OM heeft niet kunnen aantonen dat de coöperatie zich schuldig heeft gemaakt aan hulp bij zelfdoding of dat het andere strafbare feiten heeft gepleegd. De coöperatie Laatste Wil maakte in september vorig jaar bekend om aan leden een zelfdodingspoeder ter beschikking te stellen, als die daarom vragen. Het onderzoek van het OM begon dit voorjaar. Daarbij werd de coöperatie verzocht om direct te stoppen met het aanbieden van het poeder, wat ook gebeurde. Nederland en Turkije herstellen de diplomatieke betrekkingen. Er komt weer een Turkse ambassadeur in Den Haag en er gaat een Nederlandse ambassadeur naar Ankara. Dat schrijft minister Blok aan de Tweede Kamer. De relatie tussen Nederland en Turkije was slecht sinds maart vorig jaar. Toen verbood Nederland 2 Turkse ministers om hier campagne te voeren voor president Erdogan. Het leidde ertoe dat beide landen hun ambassadeur terugriepen. Volgens Blok heeft hij nieuwe gesprekken gevoerd met zijn Turkse collega en worden de betrekkingen nu genormaliseerd. Siemens Hengelo wordt waarschijnlijk overgenomen door het Nederlandse industriële concern VDL. VDL heeft een intentieverklaring daarvoor getekend. Bij Siemens in Hengelo worden gasturbines en compressoren gemaakt. Van de 470 vaste medewerkers krijgen er zeker 400 een baangarantie voor minimaal 4 jaar. De recreatieorganisatie achter de Maarseveense Plassen is niet aansprakelijk voor de dood van een jongen van 17 zonder zwemdiploma die 3 jaar geleden verdronk. De rechtbank heeft dat bepaald in een zaak die was aangespannen door zijn ouders. Die zeiden dat strandwachten laks waren na de melding van de vermissing. Maar de rechtbank oordeelt anders. Het weer nog vrij zonnig, maar vanuit het zuidwesten wel meer hoge bewolking. Het is 23 graden aan zee tot plaatselijk 30 in het zuidoosten. Vanavond en vannacht in het zuiden en zuidoosten kans op een onweersbui. Morgen verandert er aan het weerbeeld maar weinig. Dit was het NOS Journaal. We beginnen dus met mooi waar decemberstap in, want we gaan nog hier het begin met Noorderwind live. En dan gaan wij even op vakantie. Maar we vieren allemaal een feestje, maar het fijnste van mijn naam, u viert toch Willem, die naam genoemd. Ah ja, komt in Denemarken, ze had een hele groep, mijn naam is Cecile Welkom, de filmspullie. Maar eerst bij u. En die had Johnny Kay, die snits in de studio. Feestje straks, Grauw Davids. Van Freek, 3
augustus ont mijn man die 6 augustus het Veendam Festival. 4 dagen lang feesten, kamperen en de beste muziek. Bij onder andere Guano Apes, The Dirty Daddies, White Cowboy Oklahoma, Danny Vera, Mooi Werk, de Corona's, Jacques Herp en Bukkers. Zoek voor tickets en info op veendamfestival.frl. Het Veendam Festival wordt stiepen troch Abiant uitzendgroep. 8 weken wachten op een e-bike? Niet bij Stella. Vol op voorraad en 5 dagen levertijd. Bezoek een e-bike testcenter of kijk op stella.nl. Sokkenbalje, het nieuwe bannerprogramma van Omroep Friesland werd zelfs vanuit de Kamer vragen gesteld worden. Zeg, hoe laat begint die poppenkast voor jou eigenlijk? Nee, het is geen poppenkast. Het is van alles wat. Koning, het en Harry Hassen. Wit wat, Tonke, wit boeloe, het loof van even. Kik, ik heb doe en gooi. Toch niet in het Fries, hè? Ja, vanzelfs. Hartstikke leuk. Voor de band. En het wordt als de oeren. Op uw Frieske televisie. Sokkenbalje. Nu tot 40% korting op alle e-bike voorraadmodellen. En slechts 5 dagen levertijd. Kijk op stella.nl. De laatste getuige. De bestseller over de man die 3 concentratiekampen en een scheepsramp overleefde. De laatste getuige. Nu in de boekhandel. Het is weer vreemde midje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwien live. En zullen we kijken al even zijn vader Simberstap, meidje, we gewoon een mooi feestelijk laatste uur van. Zoals september ben we weer om, maar je hoort eerst maar even het feestje aan. Zit bij Ida, ze komt uit Denemarken, had de hele band mee. We zullen straks het feintje van mijn naam, door mijn naamgenoot Willem uit 4 jaar, daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Uit Paul van Berlo op tijd is, dan praat ik nog even over Into the Grave of zoiets. Metal, ik ben mijn stem haast kwijt, dus ik maak net een bot grunge op dit tijd. En daar is weer de man die volgens mij aardig succesvol is, zeker op YouTube een productie had op zijn laatste clip, Johnny K. Zo, goeiedag. Hasta la vista. Hasta la vista, ja. Hoe is bij dat nummer? Arie Kuipers. Ja. Die zei dat leidt hij wel? Nou, hij zei we gaan het proberen en we gaan hem uitbrengen. Het is zomer en vandaar. Best de eerste keer hier in de studio, dus stel je even voor. Best een snitser? Ik kom uit Sneek, ik ben Johnny Kamminga, dat is mijn officiële naam. Hè? Ja. Zing al jaren en we willen nou wat meer gaan doen nog. Ja, dus echt een stap een beetje naar de boete voor Horta. Juist. Ja. Een protowol in snits optreden? Nou, eigenlijk is niet in Sneek. Nee. Nou komt de Sneekweek er weer aan natuurlijk. Hè. Dan ga je weer... Ja, maar staan we nog bak of niet? Ja, dan gaan we aan de bak. In de bakkersdocht ook nog. Aan de bak in de bakkersdocht. Ja, wat wil je nou nog meer? Maar ze nou dan in de kroeg, maar toen zei ze nou echt van ik wil die carrière wel eens even serieus en ik professioneel oppakken? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Noem maar zoals Hasta la Vista. Ja, bijvoorbeeld, ja. En we gaan straks nog natuurlijk weer meer plaatjes maken. Ja. Maar hoe we dat precies genoemd weten we nog niet. Dat komt wel, ja. Maar wat joerde ik net op had. Het is mooi waar. Hast vakantie of is dit zo serieus? Dan denk ik met de hele vakantie trop bij Beuken. We gaan lekker los, ja. We gaan gewoon door. Ja. Wat doet meestal kroegen? Kroegen, bruiloften, partijtjes, dat is het vaak hoor. En alles wordt toch Engels, Nederlands of toch wel puur het Nederlandstalig? Nou, in principe Engelstalig en een beetje Nederlandstalig, maar dat gaan we omdraaien. We willen meer Nederlandstalig gaan doen. Ja, echt het feest in. Feest. Ja, hartstikke mooi man. We hebben gist mee. Mijn eigen single, Hasta la Vista. Ja, vergeet. Yes. Dames en heren, Johnny K. Komt uit Snets live in Noorderwien. Hasta la vista, mi amore. Arrivederci, mon amour. Hasta la vista, adios esta trista. Adieu, goodbye, je dis bonjour. Hasta la vista, sexy lady. Arrivederci, bon voyage. Hasta la vista, disparo una pista. Arrivederci, ti amo. I've gotta go. Gotta go. Hasta la vista, no regrets. I have to leave, Bellamy.
summer. Farewell and don't forget to write. Hasta la vista, espero no pista. Arrivederci, ti amo. I've gotta go. Gotta go. Yeah, hasta la vista. Au revoir, see you next year. Goodbye, farewell, don't shed a tear. Until proxima, I know. I'm so sorry, I gotta go. Gotta go. Gotta go. The trumpet. It's summertime. Gotta go. Johnny K. Komt iets snits en straks dat er nog een live nummer hier. En dit is een grote hit eigenlijk. Op YouTube wordt er heel bord naar zien. Dat is echt een feestelijke clip, kan ik je hem vertellen. Fantastisch dat hij de stap een beetje naar het grote succes pakken wil. Aas is terug bij het fijntje van mijn naam. Ja, een klassieker. Uitviert terug Willem, mijn naam op. Maar ik ga eerst even naar Dirk. Dirk, jongen, hoe is het? Nog steeds goed, ja. Nog steeds leuk. Goed, ja, dat is superleuk. Ik dacht het 2 uur begint krijgt. Nee, het 3 uur begint alweer. Start af get het nou. Het is vloep weg, hè? Ja. En dan geven we de simmerstap in. Hey, du hast een poster van die. En er staat op eindmanifestatie 4 augustus 2018 in Tietjerk. Vertel. Ja, nog even de groetjes van Reiner, die de initiatiefnemer is. Had een keer een artkamp in Jeruzalem dien. En voor zat te kijken dat het nou echt in Tietjerk plakvinden. En komende maandje komen alweer internationaal artiesten in verschillende disciplines. En dan ben ik 3 openingsmomenten een keer op artcamp Tietjerk wil vinden. Waar ze dan om samen te eten, om samen muziek te maken. En 4 augustus de eindmanifestatie. Super bijzonder project voor zo'n dwarp Tietjerk. Beetje culturele hoofdstad onderdeel. Ja, onderdeel is het zusterproject van inderdaad. Ja. Reina Rodina. We kennen haar met prachtige mooie projecten trouwens. Wat voor rol wordt dat voor jou? Gist u er een meiden van? Ik was een beetje vliegende kip, want ik zelf heb nog 2 dagen wat werkje en zelf naar een festival gaan om op te treden, naar het Taribashkuna Festival, maar ik ben hopelijk de eindmanifestatie erbij en dat ik echt muzikale bijdrage nog. Okay. Ja. Nog iets met spoken word? Dat leidt in het verlengde ervan, dus waar wit. Je kan nog wel, ik voor jou het nog even wat. Nou, de lijst voor de simmer. Wij maken nog even een minuutje Dirk hier eigenlijk, vind ik. Dat is wel leuk wijs, hè? Ja, nou, dan mag de microfoon gaan. Oké. Dames en heren, spoken words met Dirk hier. Pakt een boekje erbij. Boekje erbij, inderdaad. Aantekeningen. Ik kan een tekst schrijven over de globale humaniteit van de Ide. Oké. Nou, dan pak je het onderwerp wel bij de kop. Daarom, ik dacht dat moeten we een beetje erbij dan komen. Zal je maar zo zitten blowen? Ja. Oké, dan doe ik een gedeelte ervan. Ik ken die fles niet kunnen komen. Dus, Ik lach, heb verdriet en ik ben blij. Moeite om te leven, aardbehandeling tot me te nemen. Hoe wij dit hier aanzien, aapjes die kijken, een enkeling die durft te zien. Gedragsaanpassing voor globale humaniteit. Kerosine wordt in onze aderen gespoten met transport en vliegen als naald aan draad. Realiteit. Een breed perspectief is in tunnelvisie veranderd. Het zij zo bij medici, wie anders. Daar waar het belang commercieel geland is. Uitstervende diersoorten, de prijs en gemis. De taken op aarde zijn toch simpel. Blijven ademen, eten en drinken. Hoe moeilijk is het dan? Een rogvis wordt bejaagd voor centenbelang. Hoe eenlijnig ben je dan? Niks meer dan een manisch makend middel. We vergeten wat we voor ons zien. Wat we voor gewoon kunnen doen.
Gemeten in vakjes, tijd en ruimte, smoesjes om niet het maximale te beduiden. Angst als levenswijze wordt gevoed aan de kinderen, want ouders hebben dat in gedrag ook niks minder. Wat geloof jij wanneer je slaaf bent voor de basisbehoeftes? Nooit dat het zo bedoeld is. Niemand heeft het recht een ander dat te ontnemen of er macht over te nemen. Nu hollen we met z'n allen door in huizen en gebouwen, markten, alsof het gewoon is. We vinden dit nu ook... Wie dit nu realiseert, bespan ik de kroon. Maximaal werken voor een conform loon als ruilmiddel voor wat al is afgenomen. Vergeten dat we hier vrij op de zijn. Door grotere krachten worden gezorgd. Ja, we mogen hier ontspannen, relaxen, verbinden. Dat is de basis. Begin zo vroeg mogelijk met je bewustzijn. Wanneer kijk je om het hoekje? Blijf je richting bepalen of ga je roesten? Het lost op en met een hoest. Morgen een nieuwe dag. Morgen nieuwe zoekers naar de goedkoopste vluchten. Morgen nieuwe zoekers naar de goedkoopste producten. We zijn sponsors van grote oceaantankers, waarvan de 13 grootste vervuiling brengen gelijk aan alle rijdende auto's op aarde. De productie van 1 laptop staat genoeg gifstoppen daar waarvoor je 50 meter baden nodig hebt. 700 te planten bomen voor 1 vlucht per persoon die je neemt. Niemand betaalt daadwerkelijk de prijs. De aarde heeft pijn, doordat je beseft, jij en ik gelijk zijn. Ik de lucht, het water en de aarde ben. Je doet me pijn, ik doe mezelf pijn. Dankjewel. Dirk, Flauw 5, jawel. Zal maar even mijn perrontekeningen en kom je ergens uit. Dat is wat oorzaak je een echte Friese klassieker bij de kop nemen. Dat ken ik net, maar Willem, hoe komst u bij het feintje van mijn naam? Nou, het feintje van mijn naam. Een kennis van mij die koert het nummer uit de Holloway. En we gaan wel eens op vakantie naar Gran Canaria. En ze zong dat nummer wel eens. En we kwamen nooit verder dan het refrein om te zetten. Nee. Vergeet het vaak, hè? Ja, stel voor. En ze zei, Willem, was dat nummer even opnemen? Ja, ik zei, ik weet de titel net. En, maar ja, ik had het onderzocht en ja, toen kwam ik achter de titel en zag ik hem uitgebracht in een hele mooie stijl. Ja. Dus ik ben naar Johnny Lijn gegaan in de studio en ik heb hem opnieuw uitgebracht. Hoe lang zongst u al? Ik zong bijna 10 jaar. Oké. En mij een heel paar releases of begin je daar nog een beetje mee? Nee, ik heb wel diverse releases en ik heb eigen noemers. Dus ik ben scrunter Wim van der Birgela en Kees de Wit van Kees en Marianne. Oké. En ja, ik ben 10 jaar bezig in Nederland en België. Ja. Jee, jubileum. Ja. Bist vaak een paar tussen? Ik heb een tijdje gehad dat ik even stil was weer, want omdat ik heel veel optredens moest rijden met Rinus, zangerines. Ja. En ja, sinds 15 jaar ben ik eigenlijk wel begonnen. Zeg maar even de man, feitje van mijn naam? Ja. Wat is die artiestennaam officieel? Willem Kruid. Willem Kruid, hè? Ja, Willem Kruid. Maar lange ei. En feitje van mijn naam. Dat wordt natuurlijk. Het feintje van mijn naam, die jager terug de grine vraat en huwt in elk jong faam in de hele wijde vraat. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield in bos kan niet een veld, in bos kan niet een veld. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield in bos kan niet een veld, in bos kan niet een veld. Fiets van stal, ik ried hem toch de hikken aan en zet ik voet van wal als het feintje van mijn naam. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield in bos kan niet een veld, in bos kan niet een veld. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield in bos kan niet een veld, in bos kan niet een veld. Dus net weg, zolang mijn brakkenbaan het hart. Ik zwalk hier en daar, oor heel de wiede waard. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield. In bos kan niet een veld, in bos kan niet een veld. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield. In bos kan niet een veld, in bos kan niet een veld. Een liedje klinkt, een hoekje bouw, een geitentaal, hakken reden sint, hoe scoort zo wijd er haar. Nou ja, want zinnen wil is meer als yield in bos
veld. In bos en ik een veld. Nou ja, want zelden wel is meer als geld. In bos en ik een veld. In bos en ik een veld. Wat vind je van me nou? Nossa. Ja. We call it a classic, dames en heren. Het feitje van mijn naam. Leuk dus dat in een soort, 2018 versie de wereld. Was er een leuke clip bij, begreep ik? Ja. En die heb ik opgenomen natuurlijk in mijn naam. Ja, ken het door. Ja, heel raar om het in dron riep te doen. Sommigen zeiden, had ze me nou in dragen opgenomen? Ik zei, nee, in mijn naam. Hartstikke mooi, man. Hey, kom ze eens weer dan? Jazeker. Nou, dan mag maar eens een wat van eigen werk doen. Zullen we het zo opraden? Kom goed. Hey, hoe best te vinden op dat YouTube? Want de mensen met die clips hier natuurlijk. Onder mijn naam Willem Kruid. Of het kan mijn Facebook vind ik wel vinden. Ja. Onder mijn naam Willem Kruid. Of op willemkruid.frl. Oké. En best wel eens bij Rinus op paard of net? Jazeker nog steeds. Nou, dom de groet maar. Meen je wel? Ja. Oké, mooi man. Tot de volgende keer. Ontjen. Dankjewel. Yo, Willem Kruid. Johnny, waar best jongen? Straks Ida, hier uit Denemarken in de studio. Dat had alles komen. Welcome to the village. Maar eerst Johnny K. Drok. Hasta la vista. Krijg je de prutte reacties daarover dus, met het nummer? Ja, hij wordt leuk opgenomen. Ja, leuke reacties. Mooie opname in de kroeg. Protagonisten erbij. Ja, Jorrit Meinsma. Ja. Hele goed. Alweer Jorrit. Ja, hey. Hey, Jorrit, gaat goed met de business, hè? Ja, gaat knap. Heeft de factuur al stuurd? Flauw, hè? Niet naar mij in ieder geval. Nee. Hey, zij we zijn gewoon met plannen bezig, maar dat alleen nog wat uitkristalliseren litten. Ja, je moet op een gegeven moment een bepaalde kant op gaan, hè? Een stijl creëren. Dus een beetje eigen gezicht creëren, een eigen sound. Ja, en dat gezicht heb ik al. Ja, niks meer. Maar inderdaad, wat voor instrumenten ga je doen? Dan komt dat steeds weer terug in de liedjes. En dat moeten we even naar zoeken nog. Is dat een grote droom? Straks full professional en dan heel Nederland terug? Dat zou wel het mooiste zijn. Ja, daar gaan we voor, ja. Mooi man, goed zo. Ik hoor van ambities. Welk nummer is het aan? I'm Yours van Jason Mraz. Hey, prachtig. Live in Noorderwind, Johnny K. Tried to be chill, but you're so hot that I melted. Fell right to the cracks. And I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me. Divine intervention. Reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Oh. But I believe I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I'm looking to your heart and you find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. I do but won't you want to come on, scooching over closer, dear, so I can nibble your ear. Zap, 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 boom. Oh, zip, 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 ba-da-da-da-da. Oh, but I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror. I'm bending over backward just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass, so I drew the face and I laughed. I guess that I've been saying there ain't no better reason to reach yourself of vanities and just go with the season. It's what we aim to do.
Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and say like me. Open up your plans and then you're free. I'm looking to your heart and you find it. I'm sure. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate. 'Cause I'm totally sure this is our fate. I'm yours. Rabbity zibbity zabbity zabbity boom. I'm yours. I'm yours. But I'm yours. But I'm yours. I'm yours. I'm yours. But I'm yours. I'm yours. Mooie stem, muzikaal. Goeie kop er ik nog op. Nou, dan wat wil je nog meer? Een prettig weekend. Ja, niet? Was toch optreden nu? Dit weekend vrij. Dit weekend. Oh, lekker man. En wat met de kindertjes doen en de vrouw. Ja. Gezellig, mooi. Mooi gezin. Ja, zeker. Heel mooi gezin. Ik hoop dat het komst. Heel soort succes. Maar natuurlijk Hasta La Vista. Zit gewoon op YouTube. Is te downloaden, neem ik hoor. Ja, downloaden Spotify, Deezer, alles. Alles. Ja, alles. En hoe het beste volgen op internet? Facebook? Ja, Facebook, Instagram, gewoon Johnny K. Ja. Mooi. Tot de volgende keer. Graag gedaan. Succes. Goed weekend. Ja, dankjewel jongens. Goed. Wij gaan soundchecken en allemaal dingen in elkaar pluggen. En dan krijgen we straks een Welcome to the Village optreden hier van Ida uit Denemarken. Maar eerst Charlie Puth. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. No. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. I'll admit it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried and I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby.
Charlie Puth. Draaien we in dit laatste stukje van het eerste jelloeren van het laatste hoeren. Zeker het nog ingewikkelder meidje? Nee, straks een optreden van Aida uit Denemarken. Maar nou eerst het Nijs. En dan ben wij er straks weer. Daar zijn ze weer, de bouwvakhelden van Formido. 50 veelgebruikte klusartikelen voor extra scherpe zomerse prijzen. En deze week 20% extra korting op 1 product naar keuze. Voor voordelig klussen ga je naar Formido. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Marktplaats heeft veel sportkleding. Ideaal voor beginnende atleten. Zoals Tom, die deze zomer traint voor zijn eerste marathon. Hij vond een paar felgele hardloopschoenen op Marktplaats. En nu rent hij bijna sneller dan het licht. Dus hoe je de zomer ook wilt vieren, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Zonnebrand? Check. Slippers? Check. Handdoek? Check. Renault? Zomercheck. Want als je die laat doen, ben je de hele zomer onbezorgd op weg. En krijg je tot wel 70% korting op de leukste uitjes. Zoals Juliana-toren, Archeon, Dolfinarium. Bovendien is de zomercheck gratis als je lid bent van My Renault Plus. Check de voorwaarden op Renault.nl. Check. Je hebt nog meer zekerheid met de gelijk overstekenservice op Marktplaats. De verkoper ontvangt jouw geld als jij je aankoop in huis hebt. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €500 per persoon. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u het bordje "hier waak ik" net mist. Of een rode peper aanzien voor een stukje rode paprika. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want u betaalt nu niets voor glazen, ook niet voor standaard varivocaal. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Kom dus snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 29 juli. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus, het laatste stukje van Noorderwind Safari Simmerstappen. Nou eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Sijens. Vanwege de onhoudende droogte komt er nu elke dag na je wieken een volslijn beruiningsverbod. Dat zei het Wetterskip. Belutsen partijen en Bigelix Landbouworganisatie LTO worden daar man die oer bijpraat. Het verbod zal dan eerst hielden van Geaslaan. Bleef de droeg, dan mag je ikkerbouwers net meer beruinen. Nevens het Wetterskip had de droogte ontnota nog geen gevolgen voor de katen. Controleurs houden de dieken scherp in de gaten. De waterkwaliteit in de provincie wordt wel minder. Er zijn hield iets meer locaties met blauw alg, maar er goed om tinken als het zwemmen was. Als het zo teruggaat met de droogte, dan krijgen boeren grote problemen om genoeg gas van het land te halen om de kei in de winter te voorzien. Dat zei ze leenwerkers Gerjan en Anton Spoelstra van het Amelaan. De boeren hebben de eerste sneed van het land en bin dwaden maar de tweede, maar die had bot te lijden van die droogte. Houdt die on, dan krijgen ze echt een probleem. De situatie kan wel slimmer worden als maar het verniemde Ierjontje 76, zei Anton Spoelstra. Nou, ik weet nog dat in 76 was het ook net zo droog als nu eigenlijk. Alleen was het voorjaar iets beter nog. En de druk van de ganzen wordt steeds hoger. En de mestwet is ook veranderd. Dus de boeren hebben nog straks in augustus nog 1 maand kunnen ze de mest uitrijden. Dan is dat ook gebeurd. Terwijl het pas uiterlijk op zijn best half augustus, eind augustus weer begint te groeien. Dus het wordt echt een drama. De Raad van de Middelbrand wist in een wenhoes om de Ambachtslaan in Rotte vallen. Het vuur ontstie in een houten moera. Hoe dat koe is nog net bekend. 2 mensen kregen een reek binnen en binnen terug ambulancepersoneel onderzocht. De brandwacht koe redelijk gauw het zijn brandmaster Jan. De wet van de middag nog wel onderzoek die naar de skeer aan het huis. En in het centrum van Drachten is van de morgen een yieldtransport vers komen te zitten. Dat kwam terug een beweegbare peel in de groen. Op het stuit dat de yieldauto doorheen reed, kwam de peel naar Boppenta. Daardoor scangeerde de brandstoftank en kwam er olie vrij. Het yieldtransport koe geen kant meer uit en is uiteindelijk voortsleept onder taferzorg van de politie. Het waar dan. De zinnen erbij, maar er ben ik wel eens wat wolken te zien. Er zit meest een wat eerstelijke wien en het is tussen de 23 en de 26 graden. Morgen hebben we een broene lof, maar eerder ik wel zinnen. Het is dan tussen de 23 en de 28 graden. Snijn volop zinnen en 24 graden. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten?
Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bureau de Vries zit deze simmer op het Dwarpsplein. Op ziek naar de Dwarpsmierskip. Snij zitten we in Molkwar. Dwarpke on Iselmarkus tussen de stedjes Starem en Hilpen. Vernieuwd trodde de koken. Maar een rieke skierdenis in de handel op zee en jartiet zijn eigen taal, kleendracht en damspul. Joterdij in de toerisme en recreatie. Maar de squalk je dicht. Snijn van Alven in Bureau de Vries in Molkwar. Een nieuwe Renault rijdt je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Overweeg dan Renault Private Lease. Dan rijd je al vanaf €179 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kiezen voor nieuw was nog nooit zo eenvoudig. Wordt het de compacte Twingo, de sportieve Clio of de stoere Captur? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Oh, wat een opruiming bij Kruidvat. Nu tot 50% extra kassakorting op alle producten met een gele sticker. Zoals speelgoed, kleding, elektra en nog veel meer. Ren dus gauw naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Rob Friesland. Nog een liedje Jelle keer in mijn Noorderwiel live. We hebben op dit tijd even nog het soundcheck en zet je weer met Ida. Ze zal straks live performen hier in de studio. En we hebben Javis ook nog in de studio. Dus dat wordt een dolle boel. Maar eerst George Ezra. Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. The sun ain't changed in the atmosphere, architecture unfamiliar. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. We're south of the equator, navigator, gotta hit the road, gotta hit the road. Deep sea diving round the clock, bikini bottoms, lager tops. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. We got two in the front, two in the back, sailing along, and we don't look back. Flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. George Ezra. Prachtig nummer. Het brengt u bij de internationale gast die het morgen op het Welcome to the Village Festival spelen. Het is al even losgaan. Juster Janne als is ik er maar even bij. En het gaat nog hoort snijn trog. Protte festivals op dit tijd natuurlijk. Maar dit is er in ieder geval. Ida Kudo. Yes, hello. Is that a typical Danish name? No, it's a Danish-Japanese name. Okay. Yeah. That's because your roots lies in Denmark and Japan? Yeah. Okay. So mom is Japanese and dad is Danish. Okay. And if you see to your music, please, who did you take with you? Yeah, today I brought Eddie, who's over here. Eddie. He's playing on an SPDS-X and on drums and some percussions. And then I have Anna. Okay. And Anna has like this very, very amazing pedal board with a lot of different It's impressive, sounds. yeah.
Yeah. And what do you have here? Because Yeah, so here I have, like, this is my small vocal producer thing where I put on some different effects on the vocals. And then I just love these bells. They're really amazing. Oh, nice. Yeah. Oh, very nice. Yeah. Do you always play with these both musicians or with different musicians? Well, I mean, from time to time, you know, then some gigs we are just two, some gigs we are another pair of threes, and it varies a little bit. Yeah. And your music, it's girl power, dance music, and some rock? No, not rock. No? No. The power of rock? No. No? No. Oh, sorry. No, it's all right. I would say more like it is indie pop, but like with a quite strong ethnic edge to it. Yeah. What's going to be the first song? The first song we're going to play is called Killer. Live in Noorderwien, Ida Kudo. Thank you, thank you. Yes. Strike a chord, the night is young, my time is short. We settle the score like a samurai killer. Watch you draw, here I am, what you waiting for? We settle the score on a samurai sword. You and me, two sides of one blade. One's always shining, one's in the shade. Swing, swing, the knife sings when you cut the day. The stains it made, they're red. I'm dancing on a real thin line. My dainty feet walking down your spine. A stain of red fell in between my eyes. The tears you shed, they are red. A player, a striker caught. The night is young, my time is short. You settle the score like a samurai, a killer. Watch you draw, here I am, what you aiming for? We settle on a samurai sword, face to face, skin to skin. You, me, battle began, and where the sirens have been hiding, where the restless nights, soft and skin, evil twin. Now you lose the win. You're the villain on my inside. You're the darkness, I'm the light. Killer. Ooh, ha. Killer. Ha. Ha. Swing, swing the dark. You be up, swing, take full walk. Kiss my blade, your lips are so wet. Silver wing fly on a night sky, high like an eagle. My time is short. Samurai like a killer. Watch you draw. Here I am back. I said we set on up. Oh, the samurai saw you like a killer.
samurai killer. What you draw, here I am, what you aiming for. You settle the sky. You're like a samurai killer. What you draw, here I am, what you aiming for. We settle the sky on the samurai sword like a killer. Like a killer. You samurai killer. Wow, that's impressive. Is it always so energetic, your live gigs? Yeah. All or nothing? Yeah. How do you write your songs? Is it with the musicians or do you write them on your own? It depends. Sometimes I start with the lyrics, sometimes I start with a beat. In this song, in particular, I started with a beat that actually Eddie, he had like recorded some samples that sounded really good. So I just messed around with them and made it a song. So yeah. Is there a certain theme that's always return in your lyrics, or are the songs all about subjects? Well, I think generally it's a lot about darkness and light, generally. And I think in the lyrics there's kind of this ambient vibe, a little bit of ambient vibe, like, and you feel the coolness of the Scandinavian thing and you feel the rawness of some strange Japanese thing. It brings us beautiful music. What's the song you're going to play now? It's called Wolf. Your single. Ho, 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 ho. Yeah, your new single, Ida Kudo. Sleep, you take a slow step and breathe. You may pass the big bad wolf. Make sure there's a torch out there and someone to hold your hand. You know you better be careful in those words. And I'm afraid of the big bad wolf. That is why I can't keep my cool. Is why I run for cover every night without no lover. I'm afraid of the big bad wolf. That is why I find no rest. Countless nights alone and sleepless, waiting for your howling. Yeah. Then I open up my eyes, a woven disguise. You're great and beautiful. Got a touch on each finger, and my heart it beats and lingers. My animal virtue. What? In this big black forest, you hear the call for adventure, and the yearning is burning the inside of my eyes. Just like the old masters told me, I am the natural walker in between the darkness and the light. Ha! I'm afraid of the big bad wolf. That is why I can't keep my cool. That is why I run for cover every night without no lover. I'm afraid of the big bad wolf. That is why I find no rest. Countless nights alone and sleepless, waiting for your howling. Yeah. Waiting for your howling. Waiting for.
corner of my eye. Lead by God, the sun is keeping me alive. Yeah. So I'm afraid of the big bad wolf. I'm afraid of the big bad wolf. I'm afraid of you. But I lick my lips, I feel despair. I love your sense, the smell of your hair. You know that I do. And that is why I can't keep my cool. So every night without no lover, I'm afraid of the big bad wolf. That is why I find no rest. Countless nights alone and sleepless, waiting for your heart, waiting for your heart, waiting for. Wow, wow, wow. Ida Kudo, more on, but welcome to the Village Festival. You got another song for us? Oh, we have one more, yeah. Yeah? What's the title? Disco. Oh, let's go for it! All right. When I'm out in the song, and I did today, I'll bring the magic babe. When I'm ready to blow, see the lights are calling SOS. So I go to the disco, baby, come on, yeah. Miss a big girl, I'm a tank and solid. I am full of life, full of light. Then I'm raising my best stars to be the source of my energy, baby. This radiation's hot and solid, full of light, and I'm so. No shade in the dark, silver stain. Let the ball take. Yes, I'm furious and frightened. I'm your happy RG in another sanity. My pupils are blind. I'm like an LED. I'm a super big light.
I'm silver shining. Whoa, whoa. When I'm at the disco and I'm in today, I'll bring the magic, babe. I'll bring the magic. When I'm ready to go and I'll see the lights on calling. That's so west. Bring the magic back. You bring back, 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 you bring. Na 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 na. Wow. Impressive. Thank you. Thank you. Thank you very much. What are your plans for this year? You now released the latest single, Wolf, but playing. Well, yeah, we have like a couple of shows in Denmark. Okay. And then releasing a new single in the early fall, and then releasing an EP in the late fall. Another plans. Good plans. I hope to see you again in the studio. Thank you very much. Yeah, thank you so much. You're really great. Tomorrow on the Welcome to the Village Festival, live, Ida Kudo. Kudo. Thank you very much. Goed zo. Ik ga naar de heren van Javis. Stel je hem zo weer voor? Sjouw Kunisma. Doe. Bernardoma. Gert-Jan Soetendal. Hey jongens, je mag een aardige radiohitje te worden met los, hè? Ja, het gaat hartstikke best. Wat is het verhaal van dit nummer? Het verhaal van het nummer is, ja, wij gingen vorig jaar een scootjesiel-nummer maken voor de jongeren. En toen beginnen we de studio en weer nog nummers opnamen en via dit nummer op te nemen. Serieus? Ja, dat is echt weer. En nou hebben we voor Pieter Meter hebben we dit nummer maken. En er zijn ook nog 3 scootjeskippers die willen ik heel graag dat we een nummer voor hem uitzien. Oké, dus booming business, jongen. ja. Wat is wel lekker rocknummer, een beetje status quo achter, hè? Ja, het is wel lekker stevig. Ja. Krijg je leuke reacties op en wat staat al op internet? Ja, we hebben hartstikke leuke reacties, jongen. Ja. Facebook stroomt door. Ja, nee, dat is te gek, man. Ja, en zelfs hier bij de radioafdeling, degene die over de plaatjes gaan, die vindt het hartstikke te gek. Dus het bek wel. Nou, toen kreeg ik een mailtje van hem. We kennen net even live in Noorderwien. Ja, maar het kan het hoor. We beginnen het gewoon dan. Zeg je morgen kondig even aan? Doe maar. Dames en heren, live in Noorderwien, Javis! Oh, chauffeurs daar, de scootjes op het water. Ja, het gaat on, ze starten op het tijd. Doch ze dat net, dan wordt het maar wat later. En jongen wij, nog een keer een scootje liet. Hakrum is los. Bij Pieter Meter on het helmhout. Chauffeurs daar, ze geven los de bron. Hakrum is los. Bij Pieter Meter on het helmhout. De schot erbij, verlies net je verstand. Nou gaat het on, haar bloed begint te stromen. De hertenklokje bij de mannen in de kiel. Want bij de start maat ze niet toekomen. Ik geloof dat ik de spanning ik al viel. Hakrum is los, bij Pieter Meter on het helmhout. Chauffeurs daar, ze geven als de bron. Hakrum is los, bij Pieter Meter on het helmhout. Nou, de kop erbij, verlies het je verstand. Want op het wetter ging je met beste huurde voeten. Want scootjes zielen is het mooiste wat er is. Nee, net aan, om
scootje in een grote vroten. En een plakje voel. Dat toch je me kreeg. Oh ja, nee. Akrum is los. Mijn Pieter meter on het helhout. En ja, wees. Akrum is nummer 1. Akrum is los. Mijn Pieter meter on het helhout. Doe de kop erbij. Akrum is los. Mijn Pieter meter on het helhout. Zo gerust daar. En ze is er als de bron. Akrum is los. Mijn Pieter meter on het helhout. Doe de kop erbij. Verlies net je verstand. Doe de kop erbij. Verlies net je verstand. Doe de kop erbij. Verlies net je verstand. Dankjewel. Jawel, Simon. Je bent wel te zien op internet. Een feestje vieren dus. Weekend nog plan of maar gewoon... Nee, we gaan het weekend vrij. Heerlijk. Weekendje vrij. We beginnen pas weer in augustus en wij zijn altijd nog te boeken. En na december kom je met Medel. Dat doen we altijd. Zullen we het aan, man? Maak er een concertje van. De Wien Orlewin Live. De laatste trouwens voor de Simmerstop. En op 7 september ben we er weer. Welcome to the Village. Into the Grave. Het zijn al je festivals, activiteiten. Ik zou zeggen, net stinnen, maar erheen. En bedankt voor het zien. Harkin of wat dan ook. In ieder geval de Wien Orlewin Live. Slay.